Ja. Hij gaat nu omhoog hoor, moet je goed vasthouden. Ik denk dat ik bijna al ben. Gaat wat schokken. Friesland en Holland, de tweekant hierbij officieel geopend. Verder bedankt voor de muziek. Fantastisch hoe je allemaal. Ja, ja. Hij hoeft net tegen. Konijnen, bijna klaar. Heb jij trappen hier of niet? Ja hoor. Als je naar binnen bent, dan gaan we het doen. Kom straks 1 minuut. Ja. Van de snor. Konijnen! Ja, dat is ook duivel. Hey, we gaan live! Nou, we gaan starten straks met deze tweekamp. Wij zijn natuurlijk de Friese deelnemers gedaan en die Hollandse deelnemers. En we gaan kijken wat er vandaag zal gaan gebeuren. Dan weet jij de uitslag van vorig jaar nog. Dat is bij een beetje op schoot. Goedemiddag van harte welkom bij de eerste livestream van dit seizoen. Bij het vierjaar van de senioren in het Heidenskip waar de eerlijkse twakamp zien de Hollanders. Mijn naam is Freek Wijma, sportverslagjouwer bij Omroep Friesland en bij haar Joert Stiepe van de man die hier altijd nog op het boord staat bij het scoresrecord bij de senioren. 21 meter 64 en niet minder als Bart Helmholt. En met met Bart Silvio terug tussen met je hinnenbuggelieden. Ja Bart, de twakamp, dat is natuurlijk een wedstrijd op zich. Dat is net een individuele wedstrijd, zozeer, maar volle meer teamprestatie. Ja, goedemiddag. Ja, inderdaad. Het is de enige teamwedstrijd die we kennen binnen het Leppen natuurlijk. Het is Friesland in Holland. Ja, ik ben benieuwd of we een beetje gewicht in de strijd gooien kunnen, Joert. Ja, als we de statistieken van dit seizoen er een beetje bij pakken, dan kunnen we zien dat ja, de eerste afstand van dit seizoen nota toch voornamelijk op namen komen van de Hollanders. Dan hak het voor de categorie senioren, junioren, jongens. Ja, bij de vrouwen is dat een beetje meer Friesland. Wat zou dit betekenen kennen voor de eindstand? Ja, dat de vrouw dit voornamelijk voor u dwam had natuurlijk. En ik verwacht ja ook wel dat de senioren Joert op een beetje een tactische manier springen als dat ze normaal niet de wedstrijd springen. Ja, maar dat is de volgende vraag natuurlijk. Hè. De crux, Joert, is dat alle deelnemers, dat betekent de 24 sterkste Friesen en de beste 24 Hollanders, die krijgen alle keer 4 sprongen. De 4e sprong geeft mij naar het eindklassement. Ja. Die worden binnen weer opteld en dat levert een getal op, een eindgetal, alles binnen weer optelt en dat moet de winnaar opsmitten. Ja, hoe pak je zo'n zo'n? Als je weet als leerper je haar 4 sprongen die je meisje mij, is er nog sprake van een opbouw? Nou, ik had 1 keer bondscoach wezen mochten voor Friesland steeds waren. Toen had ik met je in de briefing had ik zijn jongens nergens net om, maar we springen hier als team. Het gaat erom dat we de afstand eerst deel zetten. Dus het verzoek is om te beginnen met een C-sprong steeds maar. En met een C-sprong eerst een mooie afstanddeel te zetten. En dat elke centimeter telt, blik te lesteren. Nou, de eerste droegsprong die we Joert joggen, die komt op naam van Jelske Terpstra bij de Famkes. En we zeggen, die krijgt op de middelste batten bij de jongens. Mats Stolsma, ja, die gaan er al in. En wat kunnen we verwachten bij de senioren? Nou, dit is een mooie opening van Bouke. Die Bouke de Jong, nou die pakt in ieder geval de eerste meter. Volgens mij is de nulafstand is daar 1,85 meter. De drompel. Ja.
Nou, het is net echt een drompel, maar iedereen krijgt natuurlijk een basisafstand. Dus zoals het voor jou een keer weer springen, joh, dan krijg je in ieder geval die 15 meter krijgt achter die naam te staan. Dus elke meter die is meer springt dan 15 meter, die krijgt... Ja, de drompelafstand bij de senioren binnen 16 meter, bij de dames 12, bij de junioren 15 meter, bij de jongens 13 en bij de famkes 11 meter. Dus alles wat daar bovenuit komt, ja, dat komt op het teller. Dus we beginnen dus echt met een tussenstand bij Holland-Friesland van 332 meter voor beide teams. Dat is het minimum wat we hebben. En de teller die is dus al begonnen te tellen, want Bouke de Jong die zet hier centimeter 81 tel. En dat binnen dus de eerste meters die Friesland noteren mij. We gaan al de eerste sprong gaan van deze categorie. We beginnen met de famkes, de jongens en het tweede deel van de senioren. Als die straks alle keer 4 keer leeft hebben, dan gaan we over naar de vrouwen, de junioren en de top senioren. Dit is de eerste Hollander die in actie komt. Ferran Houdijk. Ja. En die begint echt met een heel aardige sprong. En daar worden de eerste meters voor de Hollandse kampioen gesproken. Dus echt voor Holland de eerste meters. Ja, nou, we springen inderdaad om de beurt. Eerst de Friese een ronde, dan de Hollanders een ronde. En zo hebben we daarom staan ook nog geen afstand. Kijk, dit is karakteristiek. We wend van de televisie. De Hollanders altijd haast tegelijk springen. Wat vrije de Friesen altijd om even op een kwart wacht zien. Zodat iedereen zijn eigen centimeter krijgt. Maar 2 droegsprongen in elk geval. En misschien kijk oer de drompels heen. Dus we beginnen benijd. En dat zullen we zo vaak mogelijk bezien. Wat de tussenstand wordt. Want die wordt continu digitaal bijhouden. Voor de mensen die dat willen, die kennen dat. Dus volg je internet even naar de site van het Vierleerboom. En daar kun je op terugklikken om de score live bij te houden. Nou lijkt de wedstrijd hier echt even stil. Omdat het hier digitaal echt wel eens wat toekert. Ja, ondertussen met 3 Friesen op de scones. Zien of die de meters bij op kunnen zetten. Op de middelste scones Auke Jan van Burgum. Nou, springt de laatste tijd wel aardig, dus die zullen wat centimeters pakken kunnen. Eigenlijk matten voor de Friese kant. Ja, ik ben even het internetverbinding voor mezelf aan het herstellen, maar Bart die had vanzelf in de gaten wat je bad. Ja, ondertussen Berber de Vries is dit klaar voor haar sprong Auke Jan. Ik denk dat Auke Jan eerst gaat op de jongenskons. En ondertussen is Fijke Stelling waar voor de senioren zich kan klaarmaken. Auke Jan kun je de eerste centimeters op papier zetten. Ik denk dat hij een mooie openingssprong maakt. Ja, netjes. Kostbare centimeters die Auke Jan je bent. Heel lijn het zandbed in. En die houdt zich dus keurig aan opdracht. Berber zit ook mooi in de stak, ja? Oeh, dit kan wel eens een hele mooie damesprong. Famkesprong mag zeggen worden. En dat doet het. Fijke zit altijd mooi in de stak. Technisch een begaafde letter. Lukt hem eigenlijk krijgt wat in koers. Dat is wel jammer. En ik ben bang dat er hem hier blesseert. Bol op het balsje heen, hè? En hij zegt nou jeetje. Ja, maar dit is voetbal klaar. Als een leerper, een ervaren leerper zijn zo'n bed zitten bloot, dat is meestal geen heel goed teken. En als ik zie hoe snel het ijsbranden bij is, die kent deze jongen, dan dat wordt serieus wat aan de hand. Nou, dat zou wel bijzonder sneu wijzen voor Fijke Stellingwerf. Dat
zocht er net goed uit. Die maakt voort even kwollen worden, gauw naar de EHBO, maar het is voor Fijke Stellenwerf met elke dag een einde wedstrijd. Ja, er komt nog wel een afstand op het boord zelf. Ja, dat zal ook een mooie zandje in wijzen. Maar ja, dat ben natuurlijk net de afstand die het Fijke normaal springen kan. Want ik Fijke is een jongen die wel een jongetje meter springen kan. Ja, zijn PR dit hier opschroeven naar een jongetje meter 83. Dat levert hem zelfs een dijtitel op. Het opmerkelijke is in Friesland dat we naar het CN-wedstrijd 10 verschillende winnaars hebben. En één daarvan is dus Fijke Stellingwerf, maar ja, Santje meter 74 komt er op het boord. En dat is dus een roem verder als die drompelafstand van 16 meter bij de senioren. Maar het is voor Fijke na elke dag de laatste bijdrage om deze twakamp. Ben je er bang voor? Bij de tweede klasse zetten we vorig jaar nog de jeugdstand. Deze omwege EK Jeugd in Husnaaien bij de grote meisjes. Ondertussen met 3 Hollandse toppers op de accommodatie. In de stok, kleren zetten. Bij de Famkes hier eerst Gemma van Oosterhoorn. Hing het wat in de stok, maar hij stelt toch wel knap. Voor wat het vurig is, de eerste tussenstand. Dat betekent op dit moment dat Friesland een voorsprong had van 4 meter 57. Ja, dat is nog exclusief de ronde die de Hollanders nog leert mij. Maar de senioren die hebben op dit moment een winst van 3 meter, 3 centimeter op de concurrentie. De jongens staan 68 centimeter voor. En de Famkes 1 meter 76. Het is een tussenstand en het kan elke ronde verhoren en zelfs in de 4e ronde kan alles nog op de kop. En dat is vaak het aardige van die twakamp. Dat het Zeker om een weten. eind aan spannend blijven kan. Ja, en de Hollandse topper zegt, die komen natuurlijk nog in de tweede groep van de seniorenklasse. En dat zijn de jongens die toch wel echt wel dikke meters gaan springen. Ja? Verwacht ik. Ja, de drompelafstand 16 meter is en je springen inderdaad die 21 die ze kennen. Ja, dan kent het gaan. Ja, dat ik daar net lijstjes hoor, dat het bijna alle 21 meter springen. Dus dat zou toch een spektakel wijzen dat we daar een gedeelte van mij krijgen. Er binnen al een paar toppers er net bij, Joet. De grootste topper van Holland, Jacco de Groot, die had hem geblesseerd aanmelden. Man. Die zit met een lastige koetblessure en dat is nog te gauw om Joet in actie te komen. Ja, Buus van Friesland mist Naat Brandsma, die had hem op het laatste moment aangemeld met een leesblessure. Wilt hier een dieetsprongje noteren matten van Hilde van der Wij bij de Famkes. Maar ja, gelukkig had ze nog 3 sprongen. Ja, wel 3 in de stakje. Ja, zit dichtbij een 4 sprong. Ja, en de nummer 2 in het klassement van Friesland is er echt net bij, Freek Kramer. Toesplepper. Die had je oren verplichtingen. Dus ja, dat zijn wel mensen die je dan missen. Ja, Naart geblesseerd natuurlijk. Dus onze Fries recordhouder er echt net bij. Dus wij missen echt nog wel wat. Ja, zeker. Maar ja, goed, het is al een keer plus en min. Het gaat over de hele ploeg. Dus het kan alle kanten nog uit. Ja, gemiddeld wij zijn in Friesland, de vrouwen en de Famkes. Wat verder, ja, bij de oorcategorie in de Hollanders gemiddeld een beetje verder binnen. Daar zal het goed om gaan. Voorlopig in de laatste tussenstand staat Friesland jouwwijs de eerste ronde voor mij 3,5 meter verschil. Timo zie je als een krant in de stak. Ben ik oorswend van Timo. Een hele mooie stylistische springer. Alleen hij Timo van de Knaap. Ik denk dat er net uitkwam. Dat hing het wat raar in de stak. Ja, maar die drompel bij de jongens is 3 meter. Ik denk net dat het daar rond daar komt. Afgekrekt al, maar het zal in elk geval Nee, dat denk ik ook. geen centimeters opleveren, die vrees ik. Minne Smit staat klaar bij de senioren namens Friesland. Minne Smit, wie al een keer winnaar van de topklasse. En
Ik hier een protodrieving erin, Bart, maar ja, het ene punt mag je wel helden. Ja, en met een hele specifieke insprong altijd de kapper helemaal bij Del. En toch kan er af en toe de stok helemaal mooi recht doorlopen. Ik vind het altijd bijzonder om te zien. Maar inderdaad, dit sprong maar heel protodrieving. En hij loopt er nou toch wel wat om. Gemma, nee, Lieke Stolwijk namens de Polsterbond Holland. Pak ik het 2 centimeter. De drompel bij de Famkes is halve meter. Nou, daar zijn ze wel correct doorheen komen. Ja, voor mij leidt Aline daar op tol. Dus dan pak ze het toch een beetje in de roep. Nou, inmiddels gaan we kijken naar Jonathan Timmermans, de jongste broer van de drie Timmermans die vandaag meedoen. Die wil vandaag natuurlijk meedoen met de grote jongens. En op de middelste batten staat dan een jonge man klaar, Jonathan Timmerarends. Dat al een persoonlijk record achter zijn namen staan van centimeter 87. Dat is mij toch wel een van de grote kanonnen in die jongensgroep dit seizoen. Ja, die zal dan Chingas, ja, maar gewoon die jongensgroep. De voorgrond zal weer in het Frieske tenue. Hanneke Westert, de kopvrouw van Friesland. Ja, die had 4 bij het druste. Fantastisch PR achter de namen natuurlijk. Als het was Famke zijn, de 16 minuten 23 achter de namen. Ja, dan wordt er woord van die verwachten. Maar wat kent Jonathan Timmerarends? Oeh, die glijdt helemaal naar onder en kiest maar voor de veiligheid. Nee, die bewaart het vuurwerk voor zijn volgende pogingen. Het leek alsof we de skans in een stap zijn. Als je dan best in de aanzet kwijt, dan komt heel raar komt in de stak te hangen. Het verschil is net zak groot meer in het tussen staan. Namelijk overal is het verschil nog 2,24 meter, nog wel in het voordeel van Friesland. Maar dat kan dus per ronde verscholen. Ja, nou de baltjes dan net heel 4 lezen. Ik ken het zelfs nog wel met 1 sprong heeft het hele gat tegensprong weer. Dan kun je zelf jou met er Ja. hoe die drompel heen ploffen. Daniel Kloostra, ja, ik zei een jongeman die had een PR van 19,79 meter. Ja, als die hier docht wat hij kent. Springt in het heidenskip en de NFM vol altijd heel 4. En dan Hanneke Wester bij de Friese vrouw hier. En die geeft echt heel 4. Oh! Ja, het was een week, maar Hanneke Wester die let even zien dat ze op deze keer van de winst gaan wil. Ja, nou, dit koel has wel zijn PR wijzen. Want hoe 4 is dit wel net in haar eerste sprong? En ondertussen Daniel Kluistera springt ik een haast 19 meter weer. Ja, Hanneke, hoe komt krijg ik zo met? Wat is dit voor een begin? Ja, super natuurlijk. Ja, de insprong is net helemaal super, maar ja, ik heb mooi hier te klimmen. We gaan nog net precies op boord zien wat het wordt, maar wat denk je? 15 jaar op dit. Dat is een heel goed begin, hè? En daar had je nog vrijsprongen. Ja, zeker. Ja, prachtig begin. Nou, zet hem op straks. Gefeliciteerd. Reactie uit de eerste hand, Hanneke Wester. Ja, ik zei heel gelukkig terecht, want 15,49, dat is een baas aanstaan. Ja, en dan leidt Aline dus inderdaad er op 16 meter. Ik dacht dat hij op centimeter leidt, maar hij leidt op 16 meter. Mooie indicatie voor u om te zien of ze nog hoe HPR in de keer. Nou, een andere Frieske trui. Dat is de trui van Brent Bonsma. Die keert nog een beetje uit koers, hè? Ja, een beetje roeg. Wat ik hoor van Brent, ja, is wel vaker roeg, maar als hij een beetje rust vindt in zijn springen, dan springt hij eigenlijk heel makkelijk altijd hele dikke afstand. Dus kijk, toen een hele mooie uitsprong. Ja, en door gewoon bij het land zijn voeten op te lopen, ja, daar winst toch elke keer bij 20 centimeter. Ja, vooral de laatste weekend behoorlijk op dreef, al een paar dijtitels achter elkaar pakt. Dit is weer een van die jonge talenten die dan toch weer boppen erin komt in dit seizoen. Ja, Hanneke Wester die zwaarde dus met die 15,49 meter voor een beste impuls in die Famkesgroep. En dat betekent dat het verschil nu weer 4,64 meter is. Ja, en nou, bij de senioren hebben we Jarno Hoekstra. Ja, die had een beetje de eer om Van Nart heeg te houden. Dat is een hele uitdaging voor hem om de rol van Fries recordhouder op die net te nemen. Ja. Maar ik hoop dat het voor een grote ontspanning zou bij Jarno en dat het stokje uitklimt.
Nou, hij is in elk geval mijn goed seizoen dwalen, want zijn PR is al opgekrikt naar 19 meter 59 dit seizoen. We leveren hem ook al een bijtitel op. Zet hem ook mooi in. Stak wat op 7 ja, nou, snap ik wel. Het is even ziek. Ja, weet je natuurlijk, krijgt u het publiek bij visken en let het maar zien. Dus, mooi begin. Willen we op de voorgrond namens de Postbond Holland Talina van der Wind zeggen. Die komt wel droeg naar de andere kant, maar zal net tevreden werden, want zij kent volle verder. Haar PR, even ter vergelijking, is 14,54 meter. Nou, dat scheelt haast overal meter mij dat van Anneke Wester. Dit is leider van de jongens, Wessel Schenk bij de Hollanders. Ja, die had ik een PR van Santje Tolwacht gezien. Ja, dat ben dikke afstand. Ik ken hem via net zo goed. De insprong ben ik net heel wat van onder de indruk, maar hij is zelf wel vaker, hij is klassementsleider, dus hij is zelf wel vaker dikke afstand springen. En dat zou een half meter voor het Friese kan betekenen. Qua omstandigheden is het mooi, nog een temperatuurke. De zinnen die ze stappen een beetje achter de wolken, maar ja, het is wel behagelijk hier paard, denk ik. Ja, de winst hoeft een beetje nog een beetje voortvallen. Die is dan nog wel wat aanwezig, maar ja, als die de raad nog helemaal leuk wordt, dan verwacht ik wel wat van ik. Dan ben we daar in de groep senioren aan de laatste deelnemer van deze eerste ronde. Dat is Chris Anker. Ja, Chris Anker is een jongeman die dit hier als net mij eerste senior hele hege egensmieten had. Want hij verbeterde zijn PR dit seizoen al naar 20,48 meter. Dat is verder als welke Fries dan ik ook nog dit seizoen. Ja, inderdaad. Wat kan Chris Anker hier in het heidenskip? Dat is leuk, hè? Ja, pakte er 60 centimeter beat denk ik op die 16 meter. Dan staan we nog voor, want ik begreep dat we 3,80 meter voor staan. Dus die hebben mij winst de eerste ronde uit. Ja, dat is positief voor jou. Ja, dit is vast horen kennen, dat is wel een kentering. De vierste afstand onnota bij de senioren komt het nummer van Daniel Kluistra. Dat is 18,9 meter. En wat komt er op het boord voor Chris Anker? Ik zie hier staan 16,63 meter. Pakt het dan toch een paar centimetertjes. En dat betekent dat we na de eerste ronde een tussenstand Trojan kennen. En in die tussenstand dat alle deelnemers één keer west gaan, staat Friesland op dit start voor met 3 meter en 18 centimeter. En dat brengt dus weer bij het begin van de list. En dat betekent dat bij de jongens beginnen met Mats Tolsma. Ja, we beginnen denk ik met Jelske. Ja, bij de Famkes, daar staat Jelske Terpstra en die zit al in de stok zelfs. En dit mooi in de stok. Heel netjes uit. Ja. Ja, Oedeline. Ja, liet wel een slagje in op het einde, maar keurig hersteld, maar een mooie uitsprong. Had zij degene een beetje krekkelijk als haar broer, Germ? Ze had wel dezelfde stijl wel een beetje. Dus, het mag wel kennen. Mats. Mats Tolsma. We zien tweede, de eerste sprong kwam erin. Oeh. Er is wel heel wat van plan, had ik zien en wat voor startlengte dat ermee springt, de maximale startlengte. Maar ik noteert zijn tweede weersprong. Ja, hij liep het door de schans in te stappen. Ze hebben haar naar schans gekregen hier op het heidenskip. Ze vieren een heel iets beetje. Dat houdt in dat zeker voor jongens met wat een hogere snelheid, dat ze loopt dan wel gauw een voet langer maat, omdat elke stap iets groter maakt steeds maar. Ja, en als je geen rekening mee houdt, dan stapt hij dan een goede schans in. Ja. Voortschrijdende techniek, ja, dan maakt je eigen techniek ook onpast worden. Ja, dan is het Bouke de Jong. Ja, die had natuurlijk al hele goede zaken hier met die Santje 81, maar kent er nog wat bij. Zit er wel fantastisch mooi in, hè? Die is op dreef, hè? Die is op dreef. Ja. Dit richting de Jong, denk ik. Ja. Draait het beste seizoen, hè, Onnota, Bouke. Ah, mooie stylist, hè? Met een prachtig mooie insprong. Wordt de voeten allebei lieken via en droog de spoor. Ja, dan
Dan kun je het mooi op die basis dit soort sprongen mee zien. De felicitaties krijgt er van de gebroeders Galema. Isbrand Galema had juist er nog een groot trouwfeest gehad. Dus we willen heel benieuwd senioren straks presteren. Ja, mannen zijn al voor warming-up. De trouwauto staat nog op het terrein tussen de tribunes. Dat is de auto waarin Isbrand Mies krijgt hier verschiende. Die is dus correct getrouwd. Felicitaties van Siebert Jalma, stopper van vroeger. En zij beginnen aan hun warming-up, want zij komen dus straks in het tweede blok in actie. Bouke de Jong, ja, 18 meter 99, betekent de 19 meter aan. Netjes, hè? En dat ben afstand die echt mij tellen. Niet dat Van Dijk van de Hollandse dames pakt er echt een paar centimeter bij. Nee, dat is correct. Een minimale verbetering zal krijgen. Tot de middels van verder nou, ik zal wel eerder gezegd, ja, dan sommige jongens die maken in één keer de vroegpunt. En die schieten er ja, alles wordt digitaal opmeten in Sint-Burg. Dus op de millimeter nauwkeurig wat het stukje mee goed gezet wordt. Dat brengt dus op de middelste batten bij Ferran Houdijk. Ik denk, hij loopt er mooi rond toe, maar net. Die had 1483 steen. Dat is natuurlijk wel aardig in die jongensgroep, want die drompel die leidt op 30 meter. Ja, nou ja, dan krijg je een beetje vrijwering om wat meer te gakken natuurlijk. Ja. En hier zullen we Wijnand van Dingen. Hij pakt toch echt wel een goede horenmeter, denk ik. Hè? Hier is 1642 is de eerste sprong. En die denkt er wat bij. Ja. 24 centimeter uit haar eerste ronde. Misschien zal dat weer, het zou wel bijna precies zijn. Maar goed, we vertrouwen erop. Ja, dan gaan we weer de volgende drie Friese lekkers. Berber de Vries weer bij de meisjes Hammel 1344. Heeft ook al prima zaken. Bij de Famkes Berber staat kleren, is zich aan het concentreren. Krijgt inderdaad een keurig net afstand. Lange dame. En als ze die slagen kan benutten, dan moet ze dit stokjes uitgaan. Ja, Berber de Vries die maken dit seizoen indruk in de competitie. Dat ik al een paar keer de haatprijs pakt dit seizoen. En die is hier een heel goed op dreven als ze maar joch gaat. Ja, maar ja, toch. ondanks dat ze wat uit koers gaat, een hele behoorlijke sprong. En ondertussen zie ik op de achtergrond, dat zien wij nog net in beeld, maar op de achtergrond zien we Jan Teerde een auto aan de stok zetten. En dat betekent dat Jan Teerde de honneurswagen nemen voor Fijke Stellingwerf. Fijke dus blesseerd raakt in de eerste sprong. Aha. En Jan Teerde scoot daarin. Nou, ik denk een waardig vervanger voor Fijke. Ja, en dan ben ik wel benieuwd hoe ze dat dan straks doen bij de afstand. Want als Jan Teerde nou net verder springt als Dan bloot de afstand stingen van Fijke in de kom. Fijke. Daar ben ik wel benieuwd. Nee, dat zullen we straks even van jou uitzien. Maar het is dus inderdaad natuurlijk mogelijk dat er een lepper uitvalt en die mij dan vervangen worden. Ondertussen Auke Jan zit daar mooi in de stok, klemt altijd makkelijk. Keurig. Goed bezig hè, Auke Jan Jilderda, want die noteerde al de eerste afstand, 1551, en ik denk dat het verder is. Ja. Nou let ze een beetje scheef. Maar dan is hij wel dwaande met een hele netjes twak de nota, Auke Jan Jilderda. Wordt ondertussen even coacht terug Bart Helmholt, want die kan natuurlijk multitaskeren. Heel verschil dat Jan Teerde nou dan vanzelfs kort van de tribune afplukt, nog even warm worden, maar die gaat uit koers. Maar ook Jan Teerde is een man die toch wel een 20 meter in de bouten had. Ja, maar wel een trainingsachterstand had natuurlijk. Ja. Jan Teerde is een jongen die prot in het boedelman zit op het moment, maar hij is krabje om zijn klassement bij elkaar te krijgen. Ja, en dan zak Kort er even invallen. Ja, het eerste sprongje is maar als warming-up, dan had er aan nog 2 pogingen om die dikke nieuwtje deel te zetten. En hij wist al een wedstrijd te winnen dit seizoen in Gripsjerk. Ja, maar dat ben er ondertussen halve, dus dat is echt net meer een unicum.
Ja, wat kan de Hollanders hier zetten? Gemma van Oosterom. Zit echt mooi in de stak, ja? Ja, die had een hele netje sprong, maar Tikkeltje koers dan. ja, richting de lijn van 13 meter. Ja, bij de Famkes begint de teller erin van een halve meter, dus die pak je er winst. Dus Karsten Klarenbeek ondertussen de stak had gezet. Hij is zich aan het concentreren voor zijn sprong bij de jongens. Komen we nog even waarom op Bouke de Jong. Die ben eens correct zeggen bij de senioren. Die kan dat 18 meter joggen en joggen. En dat is voor hem de beste van het seizoen op nota. Dus die doet heel goed werk voor het wakkamp. En hier op de middelste batten Karsten Klarenbeek namens de Hollandse jongens. Nou, die verbetert hem echt wat. Want die hier 14.06 in zijn eerste sprong, daar komt wat bij. En Auke Jan Jilder dan van die screk bij de jongens. Die verbetert hem naar 16 meter trekje. Dat begint een mooie afstand voor de jongens. En dat is in de jongensgroep op dit stuit best heel aardig. Ja. Tot nu toe alles lijkt nog wel redelijk. Alles springt nog wat om en bij het baltje. Dus het lijkt al nog wel vrij dicht bij elkaar. Hoor. Jelwijs de tweede ronde kunnen we melden dat vooral de Famkes van Friesland op de winst staat, 3,76 meter. We pikken even op Wouter van Midden. En dat is de man die het vliegen hier nog heel verrassend de Nederlandse titel pakte. Dat is die PR volgens mij, die in 20 meter 42. Ja. Dan springt je nog toch in de B-groep, dus het zal in de competitie nog wel een beetje stroever gaan. Ja. Hilde van der Wij. Hilde die zet hem no weg, ball. heel mooi in. Maar... Dat is echt van Hilde van der Wij. De tweede weersprong. Dan had ze nog 2 sprongen oer. Exact hetzelfde plekje als Krak. Of de stak met een beetje in een wien hing je of ze maar toch iets meer tros waaien. Dan had ze. Voor de meischreeuwers op dit stuit staat Friesland voor met 4,61 meter. En het grote winstpad komt vooral van de Famkes. Die haar 3,76 meter voorsprong op de Hollandse collega's. En op de middelste batten staat kleer Timo van der Knaap. Pak nou Bos in één sprong. Ja, en dan. Ai, goed scheef. Het zijn er een stuk beter uit. Alleen nog echt, hij doet toch wel naar links. Dus kennelijk hebben we toch nog wel een beetje les van die wien die er nog zit. Want eigenlijk alles wat scheef wordt, gaat naar links. Ja, hij komt een licht beetje skeer van voren. En het is toch een beetje vlagerig. Dus als je op pech gaat, zit je correct in die vlaag. Ja, dat kan je soms ook helpen, hè? Dat je... Ja, dat stip je nog eens wat van bij. Gaat hij ook al eens geen wien aan je lijn. De eerste 21 meter ooit weer dat. De eerste, die pakte toen voor een wienvlaag en die lutst me toen rocht, ja. Bart Helm haalt naast de stok. Coach erop terugklimmen. Ik denk Bart, waarom eigenlijk? Maar de wien die pakt hem, hij klimt hem uit en dat weer de allereerste 21 meter uit de historie. En leverde Bart Helmoes Doedestief in Jaarsveld de Nederlandse titel op. Dus ja, het kan echt een keer goed vallen, maar vaak hebben ze direct nog een beetje les van. Ja. Ja, daar zit er een geconcentreerde damekleer, Lieke Stalwijk bij de Famkes. 12:28 in de eerste sprong. En Lieke Stalwijk die pakt nog wat meer, denk ik. Hij zit heel vlak in de stok en dan wel redelijk scheef. Ondertussen staat men op de achtergrond met de senioren naar de stok te zetten. Minne Smit, waar Friesland bij de senioren. Ah, die pakt direct wat zetten. Minne Smit, in zijn eerste sprong ging hij te wetter. Dus op die drombelafstand staan bij de senioren van 16 meter. Maar daar gaat hij nou oorheen. Dus Wouter van Midden die krijgt nog centimeter 16 noteren. Dan ben we benieuwd wat er op het bord komt voor Minne Smit. En dat wordt centimeter 36.
Dus die pakt ik een dikke meter voor Friesland bij de senioren. De middelste bad. Jonathan van Timmerarend. Wat kent Timmer Arends nou? Beter, aardig beter. Centimeters aardig mee. Het zit nog vrij leeg. Ik denk dat valt al, maar hij springt toch heel vier. Dus had waarschijnlijk krijgt als zijn broer die stok. En ook Griezelig aan voort. En dan gaat er toch over die 16 meter, denk ik. Als het baltje goed leidt, komt hij net in de buurt. En daar gaan we aan de Hollandse kant dus weer een stukje verder uitlopen. Lieke Stolwijk, 12 meter en 56 centimeter. Lieke Stolwijk bij de Famkes namens Holland verbetert haar licht van 1228 naar 1256. Dus dat is ook weer een medetje. Dus snipt weer wat centimetertjes erbij voor Holland. Ja, en die kunnen op een eindstreep soms correct genoeg werden, want het is soms heel close. Dat kan cruciaal zijn. Ondertussen Hanneke gaat de stok zetten. Ik zeg, er is een tap opzetten, dus die viert zich echt goed, Joert. Die gaat voor een onval op HPR. En dat mij nou ook. Ze gaat de afstand al wel zetten. Ja. Dus ze mij nou 3 keer gokken. 3 bonussprong had eigenlijk, hè? Dat bedoel ik. En waarom ik net? Ik bedoel, als je in vorm bent en het gaat lekker. Nou, ga ervoor, meid. Tweede sprong van Hanneke Westert. En waar zit ze de krab in? Iets vlakker als correct. En daardoor zit de stok eigenlijk wat erop. Dan een beetje heren erin. Daniel Kluistra. En die laat ik even zien wat die kan. Maar hij kent nog een heel eind koers, hè? Maar we halen even een indruk krijgen van hoe goed dat hij klimmen kan. En als je een PR had van Johan Zondag, dan moet je wel een paar slagen klimmen kennen. Ja, ik ben een sterke fan. Ja, daar kunnen de stok ook heel eind voortzetten natuurlijk. Ja, Rjoch die een zeker van 6 van 4 hebt. Ja. Dat is misschien wel een van de moeilijkste. Bij de Friese jongens staat klaar Brent Monsma. Brent kijkt wat roeg, dat dan ook een beetje de rust vinden kan, dan verwacht ik een prot op een beetje. Ja, steek hem beter. Dat is scheef, hè? Ja, nee. Sjocht dat er te 4 uur koers gaat. Ja, dus juist met klemmen een beetje op zijde hangen. En dan hangt het direct nog eens aan de linkerkant. Met deze wing, ja, dan best eigenlijk maar een hopeloze missie bezig. Daniel Kluistra is correct. Hij ging helemaal scheef. Ja, bloed aan steen op die afstand die hij in de eerste ronde al zette. Die 18 meter jongen, nou Santje 68, komt dus niks bij. Maar dat is dus op respectabele afstand van de vierste man op nota Bouke de Jong met die 18 meter jongen en jongen toch in de seniorengroep. Hanneke Westert werd heel makkelijk naar 14,76, dus die had nou de eerste en de tweede afstand eigenlijk wel zet. Ja. Maar ja, alleen nog de vierste afstand die gaat mij naar de eindstand. Jelle haar krijgt wat erop en toen ze hier langs draapt naar haar coach. Jelle iets zo richting Nederlands record. Dus ze had Joert Grutte wensen. Juist. En de kop zit erop. Dus ik ben benijd. Nog 2 sprongen. Talina van der Wind. De Hollandse kopvrouw. Ja, zit er echt mooi in, hè? Die had het nou echt heel netjes, hè? Jongens. Ja, Bol wat u koers. direct hele mooie meters voor de Hollandse kant. Ja. Ja, voor de Hollanders is het natuurlijk helemaal nijeren. Jarno Hoekstra bij de senior. Ja, nou volle betten erin. Hij is de vervanger van Naat Brandsma. Ja, behoorlijke koers. Hier 16,58 is in de eerste sprong. Nou, daar komt denk ik net volle bij. Nee. Had er al wat bij komt. Te vieren koers. En Wessel Schenk. Wel heel makkelijk op de kant zien hier. Als ik dan nou springen, dus denk nou dat wordt niks. Maar dan hebben ze toch ook typisch Hollandse stijl. Ja, maar zo'n landje, hoor. Frensje, Ze hoor. verrassen dus altijd. Ja. Dat is toch wel heel makkelijk. Heel makkelijk.
Ja, en ik denk dat er nu een aantal sprongen zijn gekomen, dat het verschillen kleiner worden. Dat die de laatste man in de tweede ronde bij de jongens. Kalina van der Wind bij de Famkes, ja, die verbetert haar onmerkelijk. 34, pakt er dus wat waarom van de voorsprong van de Friese Famkes. En dat betekent dat er in totaal net zo volle meer oer is van die voorsprong, want dat is op dit moment nog 28 centimeter. En dat komt vooral omdat de Hollandse jongens ten opzichte van de Friesen 2,62 meter voorsprong pakken. Ja, en dan maakt Chris Anker bij de senioren nog de laatste ronde nog aanmeidje. Dus die kunnen het wel dichtmeidje. Sloten we de vorige ronde dik winnen daar, is het even nog afwachten hoe we het al aan voorstellen. Sterker nog, na die laatste afstand bij de jongens van Wessel Schenk, 1591, staat Holland voor het eerst voor in de tussenstand in Friesland. 33 centimeter. Er komt nog een Hollandse sprong bij van Chris Anker, die staat klaar. Maar dat verschil wordt helemaal maken door de jongensgroep voorlopig. Chris Anker zet ik één, hè? Ja, botskeek. Hier 63 cent in de eerste ronde. Dus dat zou op zich Nou, bij de Friese jongens natuurlijk wel redelijk wat jongens die 2 keer weer nog binnen. Ja, dan heeft het net heel volle meters op natuurlijk. Dus dan ben je jongens die zeggen, ja, die zitten op de trein en de vierde sprong de stok wordt op 7 zetten matten en toch wat del zetten. Ja, daar leidt nog wel hoeswerk. De Famkes die ha op dit stuit een voorsprong van 1,92 meter. De senioren nog wel een beetje verrassend eigen voorsprong, 1,48 meter. Maar de jongens van Holland die zijn op dit moment 3,23 meter sterker als de Friese jongens. We hebben 2 ronden gaan van de fjouwer voordat we oerginnen naar het tweede blok. En op dit stuit, met die laatste sprong erbij van Chris Anker, want die gaat onder de centimeter, is het verschil groeit naar een meter in het voordeel van Holland, 99 centimeter. Ja, die had vertuigd voor waar. Nee, nou loopt ze hem tussen even bij 1 sprong. Nee, die had nog 1 sprong te goede om nog wat om die voorsprong in die Famkesgroep. Ja, en dan zit ondertussen Mats Stolzma zit klaar, 2 keer weer. Dus hij kan de gat inslaan in die meters die we achter staan op dit moment. Van hem wordt nog wel wat verwachten. Ja. 3,23 meter is het voordeel van de Hollanders in die jongensgroep. En wat kan Mats Stolzma daarom verhoren? Niks nog. Nee, zij zit in de laatste 2 stappen al. Hij zet er 1 keer de handremmer op, remmen helemaal aan, de laatste 2 stappen. Ja, en dan helft dat weer de punt net. Lult Hingen op die drompelaar staan van 30 meter en dat is toch te min op dit stuit. Nee, ja, in feite heb je maar 1 goede sprong nodig hè, om jouw bijdrage te leveren. Een voorbeeld daarvan is Bouke de Jong. Die had de sprong van dit seizoen hier Joert wakker. Absoluut. Ja, die mag je 2 keer vrij uit springen. Dan. 18,99 gaat er staan. Dan was hij werkdien voor Team Friesland natuurlijk. Hij is in vorm, hè, de laatste tijd. Ja, je zit al vrij 4 boven de stekker en ik denk dat er hem daarmee wat deel loopt te staan. Nou ja, goed, hij mij ik wat wegen natuurlijk. Hij ken ik wat wegen. Ja, dat zei ik. Hier had het werkdien voor Team Friesland. Ja. En die kunnen we niks aanrekenen. We gaan op de rechterstand kijken naar Wijnand van Mien op de middelstand. Daar is de beurt aan Ferran Houdijk. En op de linkerstand daarna dan weer kijken naar Nikita van Dijk. In de Famkesgroep, Talina van der Wind, dat is de kopvrouw van de Hollanders, die hebt 14,34 meter. Dat is voor haar de eerste van het hele seizoen. Die piekt in die zin echt op het juiste moment voor de Hollanders. Daar staat nou clear Nikita van Dijk. Nikita van Dijk. Nee, die zakker die is gegeven. Nee, nou, bloedsteen op 12,24 meter. Dat hebben ze 2 keer trouwens, exact hetzelfde. Dat is ik net. Heel bijzonder.
maar maken dus geen progress. Ferran Houtdijk. Die had in de eerste ronde 1483 deelzet in die jongensgroep. Maar ja, had een PR van 1628, dus Samar wel eens een meter of eurometer die kennen. Zo, de Ferran is 16 meter, 28 centimeter. En dan gaat hij hier aan ietsje stevig bij de eerste terug. Nou. En dan gaat hij de stoksteek. Te scheef denk ik, maar pak dan nog wel bij wat, je. Ik denk dat hij verder is dan die 1483. Zeker. Pak als wel een meter. Wijnand van Ingen bij de senioren. Nee. Die keert uit koers. Nee, voorlopig is het de jongensgroep van de Hollanders die het grote verschil maakt. Die pakken op dit stuit 3 meter 73 winst op de Friezen. En dat levert in de totaalstand haast die meter verschil op in het voordeel van Holland. Gelukkig ben we dan de Jelmeister wedstrijd, dus het kan alle kanten nog uit. Ja. Wilst de laatste sprongen net op met een binnen, zag ik. Die binnen dus waarschijnlijk boetende sector dan. Ook weer aan de stok ontzetten. Had hij een lange top erop zetten. Op advies van zijn coach. Ik ben benieuwd wat hij ervan vermijdt. Ze kennen ondertussen staat Verbe de Vries die klaar voor haar sprong. Wakker heel mooi in de stok. Ja, had ik al een 1421 steen, dus dat is al heel netjes. Ja, Ferran Houtdijk pakte dan toch nog een paar centimetertjes alweer. We hebben er wel mooi erin, hè? Oeh, Turres. Ja, die springt een heel dik PR, hè? Oeh. Die had een PR steen van 14 zo. Die gaat je dik hoe de 15 meter. Dit denk je al flarden. Berber de Vries. Dit ligt het me in PR. Ja, dat denk ik wel. Ja, dan is het lekker bezig, maar deze die is in de buurt van het baltje en dat leidt een heel eind voort. Ja, het balletje ligt aan. 15 meter trekje, gefeliciteerd. Dankjewel. En dan maar eens nog een keer, hè? Ja, nou nog verder. Nou, dit is win. Gefeliciteerd, netjes. Jongen, dat is nou ook jammer in de stok. Berber de Vries die had haar ultieme moment hier op de twakkant. Nou, dat viel me graag vanzelf. Super netjes. En dat is ik zo'n jonge dame die enorme stappen maken dit seizoen. Dus daar kunnen we nog meer van verwachten. Maar 15 meter trekje. Het is een prachtig mooi persoonlijk record. Jan Terenauta, ja, joh. Dit is de Jan Terenauta die we kennen, want die komt in de buurt van dat balsje en die pakt je dus enorme meters waarom. Ja, dit kan helpen. Voor de Frieske senioren. We hebben in ieder geval de discussie kwijt wat we met Fijkers zien hoor staan. Ja. Daar gaat de roem in, hè? Ja. 18,50 meter voor Jan Terenauta, dus die pakt precies 2,5 meter winst. Nou, ik pak natuurlijk een meter op Fijkers in de afstand. Die Santje weet nou wat er staat. Daar komt een dikke meter doorheen. Ja. Nu staan we virtueel even achter. En zo vliegt die tussenstand van hot naar her, want nu staat Friesland er 48 centimeter voor. Het kan verkeren, zei Brederoop. Nou, sinds je bereikt terug, de omstandigheden worden haast alleen nog maar mooier, dus wij laten u graag verrassen vanmiddag. Voor het eerst aan leven over 13 meter. Zag een deel de Friese zoeken zo de voorspringen. Zijn dan met 5,13. Draaien komen worden geprepareerd voor een Hollandse sprong te beginnen met Emma van Oosterom.
Nee, En die die redt dit net. had de start te 4. Heel volle te 4. Dus of die had zich vermeerd, of die had echt een hele slechte loop gehad. Maar zag het bij Bram Schuks net vaker hier. Karsten Klarenbeek. Nee, mist eigenlijk gek zijn insprong helemaal. Dat is voor de kracht eruit, hè? Ja, dan hingen ze eigenlijk als een poeder rappel, zei ik op de regel. Dit hingen ze in een stok, ja, dan wordt het niks meer. En dat brengt dus bij de vierste batten. En daar staat Kleer Wouter van Midden. Ja, laten we het nog maar eens nemen. Regerend Nederlands kampioen. Ja, maar zie maar eens hoe plat die stok leidt bij deze jongens. De jongens die gaan de stok op griezelig 4 te staan. Ja, zit er dan een keer stil, de handen bovenop, ja, dan krijg je dit soort afstanden natuurlijk op papier. Nee, jongens, ja, het is een beetje de friske lepperij van dit moment. We gokken alweer met de stok op griezelig 4 voet en we gokken op dat ene moment. Voor het publiek wat minder. Wouter van Midden, die zien te redden sprong. Dat bedoel ik. In de arbeiter. Echt in de buurt van het balsje, dus echt een hele kunnen we zien waarom hij in de toppas zit bij de senioren. Nog wel ietsjes minder dan dat balletje, dan ligt er afstand van Bouke de Jong. Ja, Bouke de Jong, maar die 18-jarige nog steeds de eerste senior. Jan Terenauta hier 18,50 meter. Daarmee te worden, maar ik ben benieuwd wat er op het boord komt. 62 centimeter. 1862 jaar van Wouter van Midden, dus die dok on-Hollandse kant. Ja. Een goede zaak. Maar nu hebben we een Frieske ronde. Bij Timo van de Knaap ik nog vrijwel geen afstand had zetten. Nee, onder de drompel. Dus, de drompel En bij de hiervoor jongens hebben- is wat niet, een trekje meter, ja. Hier is bij de Famkes krijgen natuurlijk heel van de Wij ook nog geen afstand belt zetten. Dus die hoeft ook nog één keer door toe. Wat wakker dreigend in de stok. Dus, we kunnen nog wel wat pakken deze ronde. Er zit nog wel wat wissel. Je komt heel door. Nou een keer op de punt. Ja, hetzelfde hoekje hier. Dan zie je precies dezelfde kant weer uit, ja. Dat draaien, haast identiek. Ja. Nu meen ik maar ja, dan zoek de loop een beetje langer meid. Maar ik zie heel lichte stapjes op het eind. En vaak zie je dan onbewust dat ze beginnen te remmen. Timo van de Knaap ondertussen op de middelste scones. Daar gaat er al, ja. Ja, en nou trouwens zetten. Wel aardig het koers, ja. Wat het maar binnen de sector is. Op een line. Ja, dat wordt nog spannend met de sector. Als je te vier uit koers gaat en te vier uit het midden van de scones, dan kom je boeten een sector en dan zei het reglement dat jouw sprong net opmerken wordt. Dus dan is die ongeldig. Want een van de kunsten van het vierleven is net alleen het koer te gaan, maar ook recht koer te gaan. Want hoe rechter, hoe meer meters, hè? Ja, we meten natuurlijk heks op de scones. En we meten net in een parabool. Zodat we bij het speerwerk met koolstoten en zo is. We meten heks op de scones. Dus elke centimeter die scheef gaat, kost die echt letterlijk centimeters. Zo simpel als het spelje lijkt, het zo complex is de uitvoering. Technisch een hele ingewikkelde sport. En alles is dus meegenomen. Alleen je weet gewoon wat En het is weer heel spannend. Want op dit stuit is het Minder dit clear. verschil in de stand tussen Friesland en Holland. En Saffelensprong is exact 15 centimeter. Ja, nou, hier komt minder die kennen direct verschil in meidje. Zet nou beter in de stok. Wederom scheef je. Meneer Smit had Santje 36 steen. Maar die ken verder. Ja, dan gaan we kijken op de linkerkant bij de lijstjes. Voor de Hollandskant, daar zien we dan Nico Stolwijk. Van op 12 meter en 56 Linkerstal. We hebben botvlakker in je. Doe ik dan hetzelfde hoekje met zijn krijgt echt landen, zeg maar. Ik denk dat hij wel misschien een Ja. Voor Meneer Smit 16 meter, 78 centimeter. En dat is voor de helaas geen BV. Nou, hij komt in de tweede ronde al 17 meter en 36 centimeter. En dan naast het van Nico Stolwijk, dat is 12 meter en 5 centimeter. Een constante springster, maar helaas is het geen verbetering. Johan Timmerarens. En dan het nieuws van Johan Van de Hollandse kanon bij de jongens. Ja, dat loopt dan nou net heel lekker in de stad. Kijk hoe de scones winnen en dan heel leuk hoor.
Maar springt toch echt wel hè, in diezelfde Hollandse stijl heel makkelijk springen ze die afstand. Hij en die Wessel Schenk met toch wel de jongens die eigenlijk, ondanks dat ze net heel veel heugten pakken in de stok, heel veel springen. Ja. Voor hun is het letterlijk de eerste keer dat ze op de nije accommodatie in het Heidenskip springen. Ja. Maar accommodaties die veel meer vergelijkbaar binnen bij de Hollandse accommodatie natuurlijk. Bij voorheen het verschil groter wie je steeds maar tussen Holland en Friesland worden die verschillen nog steeds iets. Ja. Maar ja, elke kans is toch wel een liep jongens. Ja, zeker weten. En dan is het noggelijk om te weten dat je in elk geval jouw sprongen krijgt, want dan ken je nog een beetje besturen. Het blijft spannend in de Twa-strijd tussen de Frieske en de Hollandse leppers. In de tussenstand, waar we haast de treder onderhouden is het verschil 50 centimeter in het Vladiel Noweb van Friesland. Maar de Hollanders Daniel Kluistra hoor. Als je het krijgt natuurlijk goed in de stok. Nee, te vlak denk ik om. Ja, een mooie 18 heel Tretterdel. Ja, hier 18 jongen, hier Hij springt er een paar centimeter in. Ja, dat verschil is 20 centimeter overal. Dus dat krijgt het verschil een beetje. Ja. Nou, dit wordt nota mooi leek op in deze twakamp. Net de telling, volgens mij de 56e twakamp al. In de historie had Friesland 41 keer de beste west. Holland 15 keer. Maar de kentering is eigenlijk kwam na 2005. Toen wie het verschil volle groter. Toen hier Friesland 26 jaar op Riegen de twakamp won. En toen begon de kentering. En van de laatste 9 twakampen ben er 6 won terug de Hollanders. Dus er is wat verloren. Dus wil Friesland heel graag in elk geval weer in eigen huis die beker weer waarom winnen. Nou, dit Hansma zit net lekker in de stokje. Nee, die kent beter hè. Ik denk dat de Hollanders gaan gewoon een beter jeugdbeleid gewoon een hier of 10, 15 jaar link. Wij hadden zelf een beetje een gat gecreëerd. Ja, dat is juist nog een beetje weer komen bij de senioren steeds maar datzelfde gat. Ja, en bij hun binnen ondertussen alle linies ben redelijk goed gevuld. We ze voorheen altijd maar 1 of 2 goede toppers hier. Hadden ze nou gewoon een brede selectie steeds maar. En ja, die missen wij nou een beetje. Nou is het mogelijk, want die ene sprong niet krijgt bestuurt het Holland nog jouw centimeter voor. Ja, je gaat hartstikke wedstrijd voor gaan Nederlands record. Die is je goed bezig hè? Jongen, wat een power en sterke jonge dame. Had ik al wedstrijden overal won. Geregeld ik de Friese vrouwen de baas of in elk geval in de top 3. Ja, en dan springt je gewoon wedstrijd in het baltje jongen. Dus je springt gewoon voor de tweede keer, springt hij hier een dikke 15 meter. Hele beste serie hè, van Hanneke Westert. Ik de kandidaat voor de Nederlandse titel natuurlijk aan het einde van het seizoen. Ik de Frieske, maar ja, maak het maar even weer meisje. Ja. Jarno Hoekstra bij de senioren. In de rol van Nat Brandsma. Ja. Krijgt een beetje te snel hoor. Hopen dat er nou Jarno wel een mooie stijl is. Het kan soms hartstikke mooi stilstaan. Ja, hij had het al een keer op een heupman dit seizoen. Komt het er nou uit? Nee, dit de botskeef. Nee. Jarno Hoekstra die verbetert hem in elk geval net. Bloed dan steen op die 16-62 van zijn tweede ronde. Hier bij de jongens Wessel, hè? Wessel Schenk. Wat kan die man nou weer corrigeren? 15 in de vorige ronde, dat bloed steen, want hij had nog weer het pak, maar wat is er nog geprobeerd? Ja, maar die man hing jou weer samen in die stok en corrigeren. Ik heb uit Fries nog wat van leren. Hè? Vaak is het buur al je wel ietsje lomper en een beetje stugger. Ja, ik mij dat wel graag eens zien. Ja, wat acrobaat achter. Ja, het is wat atletischer alweer als wat wij doen. Ja, de Hoekstra landen inderdaad goed in de sector. En bloed dus voor eerst op het 8e plak staan in die seniorengroep bij 16,60. Ja.
Nou, dan nog 2 in deze ronde. Talina van der Wind bij de dames, bij de famkes. En Chris Anker nog bij de senioren. Dan gaan we de derde ronde direct al opzetten. Ja, en op dit stuit staan de Hollanders al voor. Maar het is slechts 4 centimeter op dit stuit. Ja, nou, en Chris had natuurlijk al een goede afstand delzetten gekregen in de vorige ronde. Dus die zelf aardig van de bak, maar dan moet hij er nog wel wat bij springen. Ja, en Talina van der Wind die noteerde haar beste seizoensprestatie. Ja, precies. 34. Ja, die kennen we ook lekker vrij springen natuurlijk. Ja. Chris Anker, nog ik een jongen met een PR van 2048. Die wil je vanzelf graag wat zien met. Misschien dat het nu beter gaat dan in deze 3 rondes. Maar die jongens hebben natuurlijk wel die tussenstand. De Hollandse jongens hebben een ergere groep. En daar verschil van 2,81 meter ten opzichte van de Friese. Dus de Hollandse jongens die pakken de winst bij die categorie. Komt Chris over. Wat gaat hij hier laten zien? Gaat hij nog kilometer 60? Oh, daar haast hij echt de notie, hè, Chris? Talina springt er niks bij, denk ik. Maar Chris komt onze per centimeter pakt had. Ja, Chris die hier niet krijgt, Santje 29. Dan pakt hij een stuk verder. Ja, dit is een nieuwtje meter. Dus ik vrees dat de Hollanders naar de 300 voorsprong wat uitbreidt. Jongens, 18 meter, 48 centimeter. 48 voor Chris Anker. Dat betekent dat de Hollanders nou het verschil opbouwt. Nee, 3 ronden van de fjouwer van het eerste blok is de voorsprong nou weer voor de Hollanders 1,23 meter. 1,23 meter radio van de Hollanders. Zowel de senioren als de jongens van de Hollanders. Hier komt Mats. Mats moet nou een afstand delzetten. Maar dat gaat net gebeuren. Nou ja, dit is dus... Mats had hier niks dingen voor ons. Die had de drompelafstand net passeerd en wint dus niks voor Friesland. En dat is voor hemzelf balen natuurlijk, maar ook voor het team. Ja, zeker maar een PR van 64 achter die naam. Maar ja, dan mag dan wel wat op dat drempeltje in springen kunnen. Ja. Helaas. Hij zult het met zin aan, maar nou ja, goed. Ja, hier keer je er niks voor. Bij de famkes ondertussen is Jeltske zich aan het voorbereiden. En die Talina van der Wind, die leert gewoon 14,34, 1 centimeter minder als hij krijgt. Dus die is echt in een blakende vorm. De Frieske famkes staan op dit stuit nog 2,84 meter voor. Maar het verschil wordt maken tussen de Hollandse jongens en de Hollandse senioren. Ja, dit is beter. Ja, dit is beter van Jelske Terpstra, denk ik. Ja. Ondertussen staat Fijk ook alweer klaar. Of Bouke de Jong, sorry. En Bouke nog een keer uit de slop zit. Zit er wel weer mooi in, hè? Oeh, serieus. Nee, dat wordt scheef. Nee, Bouke de Jong sluit zijn wedstrijd hier al met een keurige afstand van 18 meter. Jongen, nota de eerste van de midje. Hij had zijn plicht meer dan die voor Team Friesland. Nou wordt dan de start overgenomen door Wijnand van Ien. Kan wat 7 meter 500 van de tweede ronde. Zat nog wel dreigend in de start. Maar bijzonder steek. Dus buiten de sector voor hem. Op de linkerstand gaan we kijken naar die keeper erbij. Zij kwam op 2 keer 12 meter 24. En op de middenstand daar zie je verder Er nog 3 Frieske jongens die misschien nog wat onder die achterstand komen. Ja. Door van beide bomen jouwere jongens mee. Maar Stolsma die koer dus spietig nog geen afstand noteren. Jouwer weer sprongen. Dan hebben we nog ook Jan Jilder daar, Timo van der Knaap en Brent Montsma die hopelijk in deze ronde
Het gaat wat lichter met het kind. Maar eerst jongen hij Ferran Houdijk. Ja, die zit er nou ook beter in, hè? Hier nog een einde Ja. koers. Dat zijn net wat verrassingen. Hier al 14 jaar genoteerd, maar ik kan me net voorstellen dat er een prototype komt. De Famkes. Nikita van Dijk. Kwak in 12 sprong. Prestatie weer. Maar die wordt nou verder, hè? Nee, die wordt de koers. Ja. Ja. Trekje 24 is HPR. Nou. Hier gaat nog een Holland. Wijnand van Ingen. Ja. Die pakt met hier Santje 34 Ja, die pakt er. en HB. Pakt er ook weer over mee te bing. Nikita van Dijk. Een IPR, trekje 59. Pakt ook een meter die haar afstand verkrijgt. En dan letten de Hollanders toch maar even zien dat ze, daar ben ik berucht om, die vechtlust, die extra passie die ze op het toneel brengen bij die twakampen, dat dat er nou toch weer uitkomt. Dit is een persoonlijk record voor Nikita van Dijk. Ja, de stel nog. Ik heb even iets nu een slot zitten, matten. En dat bestuurt in de nijste tussenstand. We gaan nog een paar sprongen te goeden. Dat het verschil in het voordeel van Holland opronnen is naar 3,48 meter. Wijnand van Ingen die is correct bij de senioren. Gaat tot 18,24. Ondertussen is Auke Jan gaat de stok zetten. Ja, ook Jan Hilleda, dat is dat mij ook wel nemen. Toch de jongen met de eerste afstand in die hele groep om nota. Dus die doet zijn best. Die 16 meter trekje. Dus die maakt wel heel vier om dan per centimeter nog te sprongen. Auke Jan is wel een jongen, daar zit het wel in. Alleen is het nog wat grillig in zijn insprong. Zit er nou beter in. Dan lukt er hem om. Ja. En Auke Jan denk je is dat. Wordt vaak helemaal op links zitten klimmen omdat hij voor zijn gevoel dan naar rechts inspringt. Ja, dan is er hem kwijt. Schande. Nou ja, hij had voorlopig in die jongensgroep Bol de eerste afstand achter zijn namen. Die 16 meter trekje. En straks zullen we weten wat het werk is. We hebben de Vries. Daar gaat ze weg. Nee. Nou, besluit de wedstrijd met haar vierde droegsprong. Maar wat Hengebloed is natuurlijk dat prachtige persoonlijk record. 15 meter trekje. Dus Berber de Vries. Keurige wedstrijd Ja. van Berber. Heel netjes. Nou, we ondertussen die hanteerde een auto bij de senioren. Gaat de stok zetten. Dus dit is in concentratie. Ja, die hanteerde zo toch mooi wijze. Die hanteerde ekkers werd. Nou, je ziet aan het niveau een mooie 20 meter tag op. Wat kan Jan Teer en altijd? Ah. Zijn laatste sprong. Laat even wachten. Ja, het scheelt net volle, maar wel te volle. Ja. En dus blijft Jan Teer en auto staan op 18,50 meter. Kaart van de tribune plukt. Inval van de geblesseerde. En toch een bijdrage van Kwakkamp. Van Bergen Vries die zat erbij en door 11 meter en 53 centimeter. 48. Ja, dat is met 3 Hollanders op de score. Is de achterstand op dit moment van Friesland. De Friese Famkes die pakken oorlmeter op dit stuit op de concurrentie. De jongens verliezen 2,81 meter en de senioren verliezen 2,16 meter. Ja, nou, we kennen bij de Famkes natuurlijk nog maar heel goed nog een mooie slagmeid. 3 keer weer tot nota en er zit echt wel meer in. Dus daar verwacht je wel wat van. Karsten Klarenbeek dit te netter. Ja. Bloed 10 op 15,04. En op de linkerkant naar Gemma van Rooskamp zat in de tweede ronde. Slechts 7 centimeter onder haar persoonlijke record. En de derde ronde iets meer risico
En Gemma van Oosterom. Ja, dat is een van die famkes die had Tolwe 90 genoteerd. Dat is eigenlijk maar vlak onder haar PR. Ja, die kan natuurlijk ook zomaar 3 meter springen misschien. En zal op de middelste batter dadelijk Timo van de Knaap nog wat druk vielen. Ja, Eerst dat is Gemma van Oosterom. dat wordt het voor zitten. Nee. Ja, Timo Meijer, ik vieren natuurlijk. Dat is een opkomend talent. Ze is eigenlijk heel snel opkomen zetten vanuit de jeugdlepperij. Daar heb ik Fries kampioen geweest. Maar wel echt een super talent. Maar nog net vol te zien, dus we verwachten wel wat van hem. Nou ja, dan mij er dat dadelijk zien de vierde. Ondertussen Walter van Meter. Oh, stap door de scores en hele insprong wit. Dat wordt een sneu. Oh, toch. Ja, maar toch wel, Nogmaals de Nederlandse kampioen. ja, maar toch wel een mooie afstand zetten. Ja. 60 is een bijdrage, maar net wat hij kent. Hij kent haast 12 meter verder. Ja, maar ik ben wel tevreden met deze afstand. Ja. En hier gaan we ondertussen is Hilde van der Wij haar startconcert. Wie de Famkes. Eerst zullen we Timo van de Knaap. Ja, Timo had hem Nou, ook. de roep Nou van had Timo van de hem. Knaap. Ja, Timo, keurig netjes. Dan komt er in de buurt een bal. Ja, ja. Dit is verder het baltje. Dan gaat er dus oer de 16 meter en dan doet hij eigenlijk wat van een hoofd hier. Ja. Misschien ook een beetje van Timo. Dit weer mooi was in de eerste of tweede sprong. Dan ging er nog 2 keer even wat gakken kent. Maar die maken het aardig wat goed in die jongensgroep. En dat Koer Friesland wel even een broek. Dat is hier voor Hilde van der Wij precies hetzelfde verhaal. Die gaat direct een stuk verder. Keurig. Ja, hier pakken we met 2 sprongen pakken we mooie meters, hè? Dan kent het op een welk in. 3 meter 48, zie je het verschil. Ja, dat komt wel eens een hele eind terug. Maar Dat is een beste brok van afknabbelen. Ja, dit is prachtig nieuws, hè? Ja, vermoeden misschien. Dit wordt prachtig. Ik weet niet voor je kunt zeggen. Maar dus dit gaat er weer een beetje op lijken. Het golvet op een del. ja, tredje 28. Dus Timo van de Knaap 15 meter 96 genoteerd bij de jongens. Ja, dat is een mooie afstand. Beste brok pakken. En dan zullen we even naar het boord. Wat, ja, 13 meter 78 ja, voor Hilde van der Wij. Dat hebben we er wel, denk ik. En dan zie ik in dat Friesland 1 meter 23 voor zit. Dan is het toch nog een mooi vierde ronde verlopen, maar we zijn er nog net. Ondertussen Mene Smit de Stokkel ontzetten nog even voor Friesland. Die zou natuurlijk ook nog een beste kletsen bij jullie kennen. De Famkes staan al 4 meter 27 voor. Die pakken de winst in deze list. De jongens staan er nog maar 88 centimeter achter op de Hollanders. En daar komt Brent Monsma straks nog. Die zou echt misschien nog wat. Ja, maar ik nog 2 Hollanders die Jonathan Timmerarend gaat ik nog net heel veel Sjenlet natuurlijk. En die krijgt wel heel makkelijk een mooie afstand bij zetten. Ondertussen Minne had de stok zetten, zit in zijn concentratie. Ja. Minne grillig door die insprong, alleen nog altijd dan ingegot, dan wordt het meestal heel knap bij Minne. Minne Smits. Ja, voorzien waren een goede insprong, ja? Ja, dit ligt het Nee, beter. te bot scheef, maar- die komt deze kant door. Oei, Ja, dat kan niet. ik kan hem net verbeteren. Noteerde een centimeter 36. Dat doet het bij. Maar we kunnen wel eens met een schuine ogen maken. 2 rechte ogen. Kijken naar Lieke Stolwijk. Lieke Stalwijk. Ja, die zit nog echt mooi, hè? Stalwijk. Oeh. Dat is Sjen. Ja, ja. Dat is een heel dik PR voor Lieke, dat ken ik mensen. Ditje Tolwe, hier is de steen als PR. Nu kan ze daar 12 meter 56, maar die centimeters. Ja. Ja, dan mogen we toch hopen op dat Nederlandse record van Hanneke Wester. Dat is de enige dame die we Famke waar we nog krijgen. Eerst jongen we Jonathan Timmerarend. Nee, nee.
Nee, die had Met het die duurt net net, echt. ja. Dus dan is oude Jordan natuurlijk aan het staan. Ja, dat zal Bloedsteer op 15-24. komen al tot 15 meter en 25. En dan voor Lucas Stolwijk 14 meter 59 centimeter. Ja, ja. Weer een PR voor een Hollandse deelnemer. Lieke Stolwijk noteert 14 meter 40. Ik zal het even checken. Nou. 14 meter 59 zelfs. Tweede PR van een Hollandse famke. En die pieken dus op een heel gunstig moment voor de Hollanders. En die brengen daarna het verschil van ons. Want nu staat Holland weer voor in de tussen staan met 80 centimeter. Ja, Die Lieke Stolwijk. Netjes. ja, dan zal Brent en Hanneke maar dan weer voor u zo'n bak. En op de achtergrond Daniel Kluistra is die stok ontzettend. Ja, die kan voor de Hollanders nog wel een stukje pakken, want die zie je toch 2 keer best wel dreigend in de stok. Ja. Ja, en dan de rechtsstand kijken naar Daniel Kluistra. Die zal dan de sprong 8 meter 9 en dan nog een 8 meter. Die zal de eerste springen wel worden, Daniel Kluistra bij de senioren. Over dat rode lijntje, dat zou dan de eerste 9 meter sprong van dat zijn. Dan had een jongetje meter nog net veel, joh, maar kon die hier nou wel komen? Mooie vluchten. Van mij rijden hier krijgt ik ongeveer. Nou, krijgt hij er 1828. Ja, dan pakte er dan nog wel iets beetje mee. Ja. En dan komen die Hollanders in het stutje van deze vierde ronde toch weer dichterbij. 18 meter 39 centimeter. 1839. Ongeveer een halve Ja. centimeter. Ja. Ja, die halve centimeter gaat Hanneke best het overrust pakken. Ik ben ervan overtuigd. Zet je op met zo'n stuk ervaring in die stok. Ja, die had het vertrouwen. Het ziet er goed uit. Fantastische serie. 1542, 1476 en 1496. Nu komt zo, hoor. En wat zit er nog meer in? Ja, ja, daar pakt ze. Oeh, en Orjoch. Nee, krijg wat een voor je koers. Maar een geweldige wedstrijd leert Jer Hanneke Wester. Ja, keurig netjes. Haast de fjouwer afstand bij de vrouwen. En hier Brent Monsma, de minste kans. Gaat nou als een raket hoor. Hier 15.02 staan. Ja, komt een beetje bied denk ik, maar het net roeg. Maar dat is centimeterwerk. Nee, dan is het verschil. Weer richting de meter van Holland. 91 centimeter op dit stuit. Ja, maar we gaan Jarno nog natuurlijk. Jarno straks nou de stok zetten. Krijgt 16, 62, zelfs 4 afstand. Nou, Jarno kent volle betten natuurlijk. Als hij er nou een jongetje meter van maakt, dan rennen we mooi eind op het gat in. Ja, Hanneke Wester komt nog een keer tot 14 meter. Dat die het vlakste afstand van de meter. Ja. Ik ben heel benieuwd naar Jarno. De Egenbergjochten op de groep senioren met Jarno Hoekstra die Nart Bransma vervangt wordt. Een cadeautje. Bransma, leersblessure. Een cadeautje dat hij gaat springen, maar natuurlijk. Dus hopen dat er hem nou uitpakt. Jarno Hoekstra. Je hebt wel wat om de vlugge kant hoor. Ja, 1662. Pakt er wel wat bier. Er zullen wat centimeters bij komen, maar net de meters dat wij op hoopten. Nee. Wesselschijn. Ja, Wesselschijn wordt je er heel dik. Oh, die maakt een veel in de sprong in de jongensgroep. En die stieren al voor. Die gaat je voor de centimeter tegen. Ja, die gaat een heel eind. Ja, dat is een super sprong voor Wessel. Goh, Dus ik heb wat dat betreft precies op tijd in de rug. hij had een PR van Santje Tolwe. Ja, die springt door het lijntje in. Die zit meer of minder dan En daar 17 gaat dit meter. heen. 17 meter en 4 centimeter. Helaas. Nou, haast Santje meter fjouwer.
zeker. Ja, en hij verbetert zichzelf nog eens een beetje, ruim 2 meter. Nee, ruim 1 meter. Dus dat is wel... En dat betekent dat de jongensgroep, de Friese jongens, verslagen mij een verschil van 2 meter. Ja, dat is uiteindelijk een crack het verschil in de tussenstand. Talina van der Wind. Op een prima wedstrijd, blijft staan op 34. Dat betekent dat de Friese famkes zorgen voor de eerste Friese winst, 2,24 meter. De jongens komen 2 meter en een centimeter te kwad. En op dit stuit is het verschil bij de senioren nog 1,85 meter. Want Jarno Hoekstra, je hebt de centimeter 5. Pakt er toch een paar centimetertjes. Maar daar stiert nog Chris Anker. De laatste man van het eerste deel van het Twakamp. 1848 noteerde de nieuws correct. Hier nog een hele lijn hoer. Springt er niks bij. Nou, dan kunnen we een tussenbalans op meidje Bart. En dan zorgen we dat we, wat we al een beetje van zijn hier, dat de grootste kansen op winst van Friesland bij de Famkeslijn, 2,24 meter, is dat een beetje, Nou, dat is netjes. dan maar we bijzeggen dat de Hollandse Famkes boven gemiddeld goed presteert hebben met 2 nieuwe persoonlijke records en toch komen ze nog 2,24 meter om Friesland te pakken. De Hollandse jongens meisje je echt de verwachting hier, want die verslagen de Friesen met 2 meter en 1 centimeter verschil. En bij de senioren slaat de meter echt uit in het voordeel van de Hollanders 1,84 meter. Dat betekent dat we jelwijs de wedstrijd met nog het topblok te gaan. Het verschil is in het voordeel van de Hollanders 1,61 meter. Ja, maar we zijn al wel los. Riemer Krol is ondertussen aan de stok al zetten bij de junioren. Dus deze ronde sluiten we aan. Nou, laten we maar frisse moed terug in. Mooie insprong van Rimmerdeur. Dit kan helpen, Rimmerdeur. Netjes. Uitstekend begin van Rimmerdeur Krol. Want ja, de junioren die maar op hun best wijzen willen ze. Ja, zeker weten. De Hollanders zenuwachtig meidje. Maar dit is een heel aardig begin hè, van Rimmerdeur Krol. Nou, wie hebben de dames? Femke Brouwer. Femke Brouwer. Ook een dame die enorm werkt aan de vorm en... Ja, echt een lange dame, het is een lange vrouw, daar had ze de biek gekregen. Ja, dat was maximaal uitbuiten. Nou, die zijn in elk geval eerst een afstand wel. Ja, heel vlak in de stok. Dit is een warming-up Frankje, want zij kent volle verder. Riemer Dirk Krol. Had ik het goed zag, had hij een afstand van centimeter 88 van de junior. Vind ik nog net heel stabiel in het seizoen, maar ik ken altijd goed. Bron. Een mooie evening voor Sietse. En voor de eerste van de media. Keurig net de afstand voor Sietse. Een beetje vlak in de stok dit seizoen. Over het seizoen ziet er altijd mooi heen, een hele mooie troswaai. Die doekt er nou een beetje in. Dat zal wel wijzen wat de stok wat via de voet maakt. Maar daarop werd zien de rij op het grillen. Nou, en Riemer Krol had hele goede zaken hier in Friesland. Want wij zitten op dit moment in de tussenstand in die 1 meter van met een voor. Ja, maar we hadden nog geen Hollanders gehad natuurlijk in deze ronde. Die er wat bisprong had. Dat mag nog. Ja. Maar goed. Het begin is er. Het signaal is al, joh. Ja, door bij mij. En het zou me niks verbazen dat het in de laatste ronde beslikken worden moet. Dat zou het mooiste wezen. Voor de spanning het mooist.
19 meter 27 van Sietse Bokma komt er nou bij. En dat betekent dat we niet een 4 meter voorstellen. Harmen Timmer Arends. Dan krijgt dat zijn broer, krijgt heel plat in de stok. Maar ja, we gaan zien als dat goed uitpakt, dan zit de stok 4. Maar wel heel, dit is weer wel heel vlak. Zaak golven het op een del. Want Sietse Bokma is de eerste man hier van een beetje oer de 19 meter. Het is hopelijk net de laatste. Het is wel heel in als je weet dat je nog 3 sprongen te gaan had. En eigenlijk zo'n flat oergang en dan al oer de 19 vallen. Dan... Ja, eigenlijk valt de druk. Ik was van ja, maar daar is die werk eigenlijk die in en dan kist no vrij uit springen. Ja. Femke Brouwer noteerde bij de vrouwen 12 meter 74. En dat betekent op dit stuit nog wel 74 centimeter winst, want de drompel leidt daar op 12. In de junioren leidt de drompel op 15 meter. Lucas van Eyck, hier bij de senioren pakt het echt makkelijk, hè? Die wordt echt bij Roodwald zinnen. En dat kan Kimberly Slootjes. Zo. Ja. Zo. Ja. De wedstrijd is los. Ja, zeker. Nou, of ik jullie weten dat de druk wordt opgevoerd. Dat geldt natuurlijk voor al jullie dames. Lucas komt op 19 meter 28. 19 meter 28 is dus 1 centimeter maar verder als Ik dacht toch dat er een goed Sietse baltje Bokma, weer. maar dan had het baltje misschien wat scanlijn verhuurd. Ja. Dan is het op dit stuit vooral Riemer Krol bij de junioren die daar een gouden slagje hier. Want de junioren drompel leidt op 15, hij springt Santje 88. En het verschil op dit stuit is nog steeds 1,64 in het voordeel van Friesland. Ja. En daar is Michiel nou de stok ontzet, Michiel Zijlstra. In zijn concentratie. Ja, en die had correct een IPR hè, van 48. Ja, maar dat is onbeleid naar wijze nou. En dat wilde best nog niet springen. Zet er wel mooi in, hè? Iets vlak misschien. De eerste sprong. Ja, mooi. Afstandsje zetten. Kunnen wat bijstellen en die had nog een leuke beetje voor. Ja, dat is ook een upcoming man bij de junioren. Hè? Er komt gelukkig weer een groot talent om. Mooi te zien. Het is altijd weer genieten dat er dan zo'n opinies weer naar je gezicht misschien waarvan je denkt, hé, dit is leuk. We net vergeten dat de jeugdafdeling behoorlijk groeit is. Ja. Dat er echt fantastisch let wordt op het jongste niveau. Zeg maar. De slag van de Hollanders natuurlijk, we hebben het correct hier met het jeugdbeleid. Ja, die had het FLB wat letter maken, maar dat begint nu langzaam zijn vruchten te werken. We doen in ieder geval bij mij met deze twakken. Hier komt Sigrid Bokma. Ja, het springt ik een thuiswedstrijd. Zit best knap in de stokje. En begint net onaardig. Nee. Het was Jen dat ze wat minder traint, wat minder tijd had om te trainen. Ja, studeert natuurlijk in het midden van het land. Ja. Kent net alle wedstrijden meepakken, zeker in het Roderieke. Rutger Piersma. Rutger Piersma. Rutger Piersma, jongen. Oeh, wat gebeurt er met Rutger Piersma? Wat skilt dit op een hitlistbitje. Ja. Ja, dit gaat net vaak. Het applaus is natuurlijk voor het publiek, want het is een fantastisch moment. Maar hij valt correct de verkeerde kant op. Ja, dit gaat net vaak. Dat staat stilstaan. Dit moment hadden we één keer eerder, jongen. En toen werd Stamers de stok. Ja, Thomas Helmholt had echt een keer zo stilstaan. Hingen onder de stok. Ik kreeg al een beetje pienebuik nou. Dit is ja. De stok ging wel heel krom nou. Jongen, wat die drie ging eruit. Want hier dat rug trok aan bad, daar komen we dan uit. Ja, dat is altijd dan een vraag, hoe komt het er dan nog uit? Maar dat het een dik PR voor hem wordt, weer, daar hoeven we net op te discussiëren. Dan praten we toch gauw over zeker 21 meter. Ja. Goh. Nou, dit weer, nou dan misschien wel het moment van de twakhand. Ja. Maar Rutger Piersma, hij maakt ook nog 3 keer, maar wat weer die er dichtbij.
Begint erop op de middelste batter. Bij Guus Hoogland. En dat is echt een kanon van de Hollanders. En die doet haast hetzelfde. Is dit lekker stil? Maar die loopt hem de wal Die loopt hem de wal winnen. Wat gebeurt hier? Onvoorstelbaar! Onvoorstelbaar. Laten we nog even het seizoensrecord erbij pakken van de junioren. Dat zit hier op 20, 40. Voor Reinier Overbeek. Maar bij dit winnen wat. Dit is 4, hè? Bij dit winnen. Onvoorstelbaar. Haast identiek. Maar staat stil, ga ik nog nooit zien. 20 meter 20. Fantastisch. Krijgt geen schansrecord, maar wat is die wedstrijd hier in Brutsen. Oh. Guus Hoogland. Zullen we toch een beetje het verschil in corrigeren tussen de Hollanders en de Friesen. Hoe mooi Rutger dat die, hè? Ja, hier lukt ze hem eigenlijk helemaal krom en net hoe hè. En deze jongen die net krom, maar zoals hij lichaamsgewicht staat dat er die start is. Ja, fantastisch. Ja, Guus Hoogland had een persoonlijk record al van 2037. Ja. Dus die had dit al verder flikt. Ja, deze man maakt het wel een enorme sprong in het tussenklassement staan natuurlijk. Voor de Polstakbond Holland. Zo, de knetters. 20 meter 20. Guus Hoogland, de eerste van de hele wedstrijd. De junior. Ja, dit is nog net vaak sprong in Friesland. Nee. Ja, Hulder had het flikt. Freek Kramer had het flikt. En junior, ja, die is hier heel erg met Rutger Haastra. Een van de beste Friese junioren, maar die zit voor stage elders. En is dus helaas net beschikbaar voor Friesland. En daar missen we wel een sterke ploegmaker. Ja, en dan staat de Holland in die werd dikke 3 meter voor in de tussen gestaan. Ja, ondertussen Germ Terpstra, die had hier natuurlijk dat PR van Joontje 22, had er hier deel zetten, PWK. Ja. Die komen ook op broeken, Germ, zijn afstand. Nou ja. Weer net. Dat is een mooi moment om dat nou te draaien. Zo. En we gaan bij de vrouw in zelfs Tessa Kramer kleesten en ik een dame. Maar eerst Germter. Ja, zet hem mooi hier. Keurgaas en mij die. Hij begint netjes. Mooi erop bouwen. We hoeven net voor al je route 20 meter. Dan is die Tessa en Anne Galema die allebei clear. Dan moet nu de Tessa eerst goed. Tessa Kramer. Ik heb toen wedstrijd. Christelijk al ook. Begint echt voorzichtig. Ja, maar zet wel een mooie afstand wel. Wil Sigrid Bokma Janies krijgt 14 meter nieuwtje noteren. Daarmee voorlopig de tweede afstand in het verhaal. Dan komt Anne er gewoon. Anne Galema. Redelijk insprong voor Anne, iets te vlak denk ik. Ah, wat een hastig, maar het is om te beginnen. Ja, net verkeerd. Zet een mooie afstand wel. Afstand van Tessa Kramer, 14 meter en 39 centimeter. Nou, Tessa Kramer leert toch 14,39. Dat is de tweede afstand op dit stuit bij de vrouwen. En dus pakken we toch met wat centimeter erom. De eerste metertjes voor de bal weer pakken. Nou, wat is nog overgenomen door Ernst Johannes. Op dat middelstand dan midden van dan. Terwijl afstand van Gerard Terpstra, centimeter 28 voor Germ Terpstra. Bij de junioren. Mooie evening. Dat was heel netjes begin. Tussen de rijden Hollandse leppers op de school. Bijzonder fenomeen bij de senioren. Daar wordt de stok zet door een coach en net door de lepper zelf. Ik vind het altijd apart om te zien. Theo van Koten die daar de stok zet. Ja, dat is toch het verschil met Friesland.
Zo in mijn hol ik net als ik heel eerlijk ben, hè? Die moet ooit in stak zetten. Zeggen Hidde van Dam, ex-junior met een PR van 20-32. Dus ja, gewoon lekker om aan te beginnen. Wat vlug oer. Dus zometeen nog 3 stromen om het verder uit te bouwen. Want de eerste 3 weken wel in de pocket. Wils bij de senioren is krijgt Thomas van Midden nog tot 9 meter kwam. Hier bij de dames krijgen we nou Demi Grootheden. Bij de dames topklasse, Demi Grootheden op de rechterkant. Bij de senior topklasse. Erwin Temraar is er dus net weer, maar Demi komt eerst. Demi Grootheden, wat gaat zij laten zien? Zit hier nog in de stok? Demi Grootheden, ja. Ja. Maar Timraar en Zekje zit echt knap in de stad. Oeh, Joris. Ja. Die man had de stad, die zag vierste en wat die zag heeft, zitten dan maar de 20 meter. Beste sprong voor Erwin Timmeraars. De man met een PR van 21:49, die komt hier 4 uur de 20 meter. En het goal wordt nog op een deel. Arne Galema noteerde is krijgt 18,80 meter in zijn eerste sprong. Hidde van Dam bij de junioren Santje Fjouwer 70. Mooi patiënt, draaien leiders op een score. Mark van der Wal, Wisse Broekstra en Isabel Galema. Wisse had als eerste de stok zetten, dus die zal als eerste springen denk ik. Ja, want dit ben ik mensen die voor Friesland toch wel wat meters vertien kennen. Op papier. Ja, dat draai je best niet in feite. De kaart niet zien lukken. Dus stiekem wordt mijn belangstelling toch altijd uit naar Westen natuurlijk. Nou ja, die had in potentie natuurlijk de power om die eerste junioren afstand voorbij te gaan. Maar dat slag er net in deze sprong. Nee, we zitten wel stabiel in. Netjes. Daar hebben we het nog net om, maar die had bij de jongens al een keer 20-12 zondag sprong. Ja. Is nou junior. Ja, en zo dus in potentie, je hoort wat Sjengas aan kennen matten. Dit ben voor hem ideale wedstrijd. Maar is het baltje de model? Ja, dat laat hem op terug. Achter op de batten, de man die correctling trouwt is Brand Galema. Voor zijn eerste sprong hier op de tusbatten in het Heidenskip. De man in de Friese trui. Dat betekent dat er gemiddeld in Friesland de sterkste junior is. Sterkste senior mag ik zeggen zelfs. Had een Periolin het klassementsrecord ik veroveren. Wat kan Isbrand Galema in zijn eerste sprong? Ja, knap Ziet in er net raar uit. Gaat nou wat te vlug hoor? Nee, komt er nog net uit. Nee, een beetje werkje is dit. En hier komt Oeh, Mark van der Wal. wat kan Mark van der Wal? Kopvrouw van Friesland. Ja, Heel makkelijk richting het baltje. gaat nog te vlug hoor en laat nou al op hechten van het bal zien. Ja, dan loopt hij een beetje vlak. Ja, vooral van Marit en Kosotten, de vrouwelijksgroep, ja, daar zult toch een groot part van de Frieske meest helpen worden. Isbrand Galema noteert toch nog 18 meters en 7 centimeter. Maar ja, daar wilde nog maar graag een meter of 12 bij had, denk ik. Ja. 71 centimeter. En dan krijgen we 3 klassementsleiders van het Hollandse kamp. Wisse Broekstra noteert 16,83, Wils Nou, Renier Overbeek. De man van het schoonrecord. Samen makkelijk altijd, Masters, ja. Nou, net om baltje staan, maar Nee, wat? Dit is samen makkelijk. hij liet het simpel uitzien. Onvoorstelbaar. Supertalent. Houder van het Nederlands juniorrecord. 21 meter 23 zulke hollen. 19 meter, 17 centimeter. 19 meter. Santje noteert er nou, maar wil niet maar. Ja, maar dit gemaakt. Daar komt nog wel wat bij. Ja, maar dit gemaakt springen, onvoorstelbaar. De Waas die komt nog even met zijn koolstok op de koolstok op afstand. Want er nog 2 gele shirts op de schansen.
Die van Rian Baas, klassementsleider in Holland, ik 12-voudig Nederlands kampioen. En die van Fabienne Overbeek, het zusje van. Ja, echt in het leidershirt. Dus dat zijn net de mensen. En voor de feestjes dus. Ja. Dus na deze sprongen kunnen we even een tussenballon op maken. Ik ben wel heel benieuwd naar Ria. Dit seizoen houdt nog net springen, maar springt dit leidershirt. Ja. Hij had al verschillende wedstrijden gewonnen, maar hij sprong over de 20 kilometer. Ja. Nou weer dat wel in het begin van het seizoen. Wij zullen eerst Fabienne over. Nee. Wij zullen toch Rian Baas. Nee. Dat is te hard werkje. Hè? Ik denk dan de start iets te vieren te houden en dan op de reis is maar voor dit soort jongens. En Fabienne Overbeek, die zet uiteindelijk bij wie het sprong. Dat betekent dat wij even rekken hier kennen dadelijk. Even naar de tussenstand. Want ja, die eerste tik die u deelt is, die is wel van de Hollanders. De hutste klap houden we bij de junioren natuurlijk. Hij een dikke 20 meter en een heren jongetje van de man. En dat ben alles dan die tekken wel het hoor natuurlijk. Daar staan de Friese voor, met een afstand van 2 meter 13 centimeter. Met de junioren, nou dat was natuurlijk zo duidelijk, daar liggen de Hollanders aan kop met 4 meter 3 centimeter. Jouw meter is we achter bij de junioren, maar dat valt me nog enigszins mee. Ja, als we alles binnen maar optellen, dan gaan we op dit stuit naar de eerste ronde van het tweede blok. 8,53 meter achter op de Hollanders. Het grootste verschil is maken bij de senioren, daar is het 6,86 meter verschil. De junioren staan er dik 4 meter voor, 4 meter draaien. En de dames van Friesland, die doen dan wat waarom, die staan 2 meter tredje voor op de Hollandse collega's. Maar ja, daar kan ik net van verwachten dat die aan de 6 meter van mij zijn natuurlijk. Nee. Maar worden zowel de junioren als de senioren zullen er nog even een schepje bovenop doen maken. Ja. Riemen door de knal, dan gaat er weer. Je let een slag rennen. Die gaat nog niet Ja, bekend, je hè? let een slag rennen. Het voordeel bij de junioren is natuurlijk wel, die bij de jongens geen hele dikke afstanden met biespringen. Dus alles wat we erbij springen is scanner winst. Ja. Die brengen samen net bij 2020. Nee, nou ja, misschien een Reinier Overbeek dat hij er nog een meter bij gooit. Maar goed, daarheen wil bereiken, hè? Ja. Nou, Femke Brouwer. 12,74 meter in de eerste ronde. Die kan de Friese vrouw hier nog wel een stukje vooruit helpen. Ja, zeker weten. Ziet krijgt een beetje vlak in de start. Die start was van 11 meter. Zware sprong van Femke Brouw. Zwaai goed, hoor. Sietse zit wel beter in de start. Ja? Oeh, Sietse Bokma. Wat doet Sietse Bokma? Sietse Bokma! Ja. Jongen, die maakt het misschien wel richting PR. Ja, dit is ook richting PR. Wat is het PR? De PR is 20 meter 79. Ja, dat ging het erom. 76. Ging het erom. Maar dit kan helpen, ja. Dit gaat al richting de 21, Bart. Jongen, dit is de beste sprong van het seizoen van Sietse Bokma. Ja, zeker weten. Zo. 21 meter tredje. Dat is de eerste sprong van het hele seizoen, Bart. Ja. Dat vier binnen Holland, dat ik nog net weg. Nee. 21 zo'n had ze 2 keer Holland. Zo uit het niks. En in één is die sprong er dan. Sietse Bokma, geweldig. Het ziet er al jaren om te komen. En heel vaak wie het krijgt net, maar dit weer de ultieme sprong. Ja. Wat kan er mooi rustig hoor, hè? Ja, die pakt hem weer iets heren. Zit er prachtig mooi in. Ja. En dan wel een echte Sietse Bokma uitsprongen. Dat is wel knap, hè? Op die hoogte er dus uit. Fantastisch, ja. Goh. Ja. Harmen Timmerarens. Wordt wel weer. Nee.
Het is net altijd feest vanzelfs. Nou, een absoluut hinderpunt verlopen. Zo. Uit het niks. Nog nooit zo vier Westen Viersten het hele seizoen. Ziet ze Bokma. En die zetten hier dan toch weer mooi op scherp, ja? Ja, ik ben er gaan stil van. Goh. Nou, dat belooft dan wat, want er zijn meer jongens die dit kennen. Nou, het baltje lijkt mooi. Als hij er nou in hebt staan, komen we mooi aan die goede kant op. Zo is dat altijd graag, hè, dat het baltje scherp blijft. Ja, het baltje wat zoveel mogelijk voor. Ik ga altijd een pleidooi houden om een baltje op een Engelse carafstand te lezen. Maar... Ja. Nou, misschien nog eens een keer een tip. Ja. Kijk, voor het publiek mooi zichtbaar dan. 21 meter trekje. Daar ligt Kimberly en... Kimberly Slootjes zit wel heel heeg, hè? Spreekt ongeveer samen. Ja, we vieren in het geweld haast om nog even te vermelden dat Femke Brouwer niet krijgt haar wel degelijk verbeteren. Trekje 54. Dus de vastsprong van de vrouwen is weer wat uitbreiden. Bij krabbel van 3 meter. Maar ja, vooral Sietse Bokma, die maakt hier natuurlijk een klapper. Want de drompelafstand voor de senioren, dat is 16 meter. Nou, daar komt dik 4 meter bij dus. Wie de junioren? Michiel Zijlstra. In de tussen staan nog wel de vastsprong voor Holland, maar dat is nu nog 4 meter 22. Ja, dat is een mooi hoekje al. En de tweede ronde is nog maar correct begonnen. En dan krijgen we Rutger Piersma daar dan natuurlijk. Hè. Die krijgt zo fantastisch in de stok, zie je het. Maar won heel op papier gehad. Nou. Eerst Michiel. Hoe ligt het er? Michiel, ik ben netjes in de stokje. Beter, hè? Ja, dit is aardig beter. Hier is correct 16,44. Ja, elk heel meter telt nou. Ik ben heel benieuwd naar Rutger, wat hij nou nog kent. Nou geslaagd bij me. 11 meter is het. Kijk, bij Saf is krekkelijk volle dreiging. Stak helemaal in bocht. Dan mocht er nou toch eens een keer Blitzblitz Sigrid Bokma komt eerst. Sigrid Bokma. Ek netjes erin. Ik wil Sigrid. Ik wil Sigrid. En dat doet ze. Ja. Ja. Dit is een hele prima sprong van Sigrid Bokma, hè. Keurig net een sprong. Rutger, daar komt Rutger eronder. Ja, zet er backwoord in. Oeh, die gaat weg hier, hè. Ja, wel aardige koers, maar dit is echt een dikke 20 meter van Rutger, hè. Wat weet die man niet warm op het moment? Ja, sinds je het dan. Nee, maar Rutger die had nog een wedstrijd won. Ja, maar we gaan dit soort afstand hebben we dit seizoen nog net zo natuurlijk. 2043 weer het beste seizoen zoals dan. Ja, dan. Ik ben hier wel heel vrolijk van, want ik kan mij een beetje mee leert in de squad wat betreft de senioren deze kant op. Ja, ik kan dit je. Nou, zo'n record voor Rutger Piersma. Dat weer 2014 en dat gaat naar 20 meter 22. En dan gaan we nog wel een beetje koers van mijn gevoel. Dus daar zit nog volle meer in voor Rutger hier. Nou, laten de senioren dus maar noffelijk verrassen. Ja, want voorlopig doen ze dat. Ja, maar hij pakt er dus 4 meter. Het onvoorstelbare voorlopig is gebeurd. We staan dik 8 meter achter en nu staan we zo'n 80 centimeter voor. Ja. Die slipt zo vaak. Ja, die had zijn werk weer. Ja, en Sigrid Bokma van Ieskrek noteert 15 zon. Ja. En die is dit seizoen nog net zo via West. Nee, het is bijzonder. De Vriezen had ik uit de pak. Die boven het veld uit. En dat jou doen dat ze wel degelijk van doel zijn om die Fries hier in Friesland te houden.
2 PR's in de topklasse. Ja, ja, Dat is al ja, en uitzonderlijk. dat nogmaals, in het kader van dit seizoen is dat wel uitzonderlijk, dit niveau. Het zijn misschien wel iets voor de nieuwe kozen die dan toch daadwerkelijk, want de vorige beste wedstrijd die ik jaren. En toch heb ik de prikkeling van jongens die op eerste begin staan, die het wel laten zien. Ja, concurrentie, Dat mag gebeuren. Ja, misschien vind je het al je wel iets te makkelijk dit seizoen in Friesland om wedstrijden te winnen. De landing van Sanne Mulder. Thomas van Midden binnen zijn Wils Michiel Zielstra toch ik ben wat winst pakken, stond je voor 60. Nou, het antwoord van Thomas van Midden. Nee, ik ken het nog wat hier meisje. Ik denk ik staan op die jongetje meter 10. Ik denk dat het een beetje 13 meter en 40 centimeter. En dat is dus weer 59 centimeter. En wij wordt Hollandskamp. ja, wat een ronde zijn. Die komen nog natuurlijk. Die wil ook mee in het geweld van Sietse Broekma en Rutger Piersma. Die bruiloft heeft hem helemaal goed gedaan natuurlijk gisteravond. Hoe meer allemaal, hoe beter ze springen, denk ik. Een verrassende wending krijgt deze twakamp, want bij de eerste blok staan we nog rond 8 meter achter. En in 1 ronde, ja, van die voorsprong is nu nog 28 centimeter, maar Friesland staat bij voor de meester. Ondertussen had Gerben stok en kleerst in de middelste school. En een Anne Galma en een Tessa Kramer. En dat ben gewoon wij. Ik mensen die meters fixeren kennen van de provincie. Zijn wat Gerben zien laten kennen. Krijgt een degelijk eerste sprongje, maar ik kom ervan uit dat hij dat erop bouwen kan. Concentratie, die Germ Terpstra. Ja, net zoals 3 hè. Ja, Brik. Dat gangen met zijn PR hier, hè. Gangen aardig goed koers. En dan zien we het eerst komt Tessa wonen. Ik gok op Tessa. Op de dameskans. Denk het wel. Tessa Kramer, ja, die hier 16 fjouwer zondag noteert dit seizoen. Hij al een nieuw persoonlijk record. Daarna kan het weer even iets minder. Ja, die wennen denk ik midden van het land. Die studeert daar, of die werkt daar en die studeert daar. Ken ik minder trainen daar toch. Ja, atletiek heel vol hè. Ja. Dus qua lopen, want dat is juist ook wel. Dit is een dame die ik denk de snelste loopbad van alle jaar. Ja, goed erin. Het maakt omheen. Het maakt omheen. En het gaat nou correct een hut. Ja. Noteerde Nies correct 14:39. Nou, komt Arne hoor op de seniorenskans. Arne Galema. Ja, beter erin is correct hè. Beter. Maar nou gaat er een koers. Ja, dan wordt het koers. Ik kan het dan een beetje zwieren. Bij Arne vroeger met zoveel power uitstralen, steeds maar had er de stok nog wat zin. Dat komt misschien ook wat erop wat leger inspringen. Zwift er een beetje jongens. Dan haast de stok een beetje, dan klemt het altijd zwier. En dan ben je jongens die ook rieselijk sterk willen natuurlijk. Mega atleten deze jongens. Ja, had natuurlijk het feestje net voor zijn Wallingbroer, juist het trouwfeest. Ja, maar Arne drinkt vrijwel net, dus daar zullen wij nog last van hebben. Misschien de drokte er wat minder, wat meer sportman genoeg om hier fysiek goed te stingen. Daar zit ik net op in. Hij kwam op 20 meter en 29 meter. Ja, die zat natuurlijk ook prachtig gesprongen. 21 meter, ja, dan ben je natuurlijk niet mee. En als het zo ziet, dan zegt hij, is toch ook redelijk ver. Krijgen Hollandse deelnemers prepareren haar deels. Riens van der Wal nog even coacht naar Anne Galemata. Ja, te vlak. 10 centimeter onder de stekker zijn er Riens. Ja, dan krijgt hij hem haast net meer. Krijgt hij stok net onder de controle. Baby Groothedde en Juliette Hidde van Dam. Nee. Die gaat nou te wetter. Ondertussen een buttenstok weer zetten voor Erwin Timmerarend.
Theo van Koten zelf natuurlijk al die topperklasse geweest. Zet de stok, weet precies hoe dat maakt. En Erwin had er het volste vertrouwen in. Ja, Wisse Broekstra bij de junioren prepareert de stok van zien. Tweede sprong. Maar eerst zoeken we nog even bij de vrouwje, want daar staat Demi Grootherde. Ik denk dat Erwin Timmeraar het eerst doet. Ik ben benieuwd. De Hollanders springen het liefst tegelijk. Ja, Erwin Timmeraar. Ik een jongen die verschrikkelijk makkelijk heel veel springt. Wat nou te scheef. Uitkoers. En dus de dame, Demi Grootherde. Zet echt heen hier. Die klimt makkelijk. Ja, die ken ik hier. Te botte koers. Een oud Nederlands kampioen, hè? Ja. Vooral met de makker, maar ze klimt verbaasd me heel goed. Maar ja, nogmaals, de stok maakt wel heel goed, want anders ga je er niks aan. Ja, dan kan Wisse Broekstra hem concentreren, want die had natuurlijk het geweld om hem heen, jongen. Dus trio weer op de kans. Ja, mooi. Draaien, Friese draaien. Ja, van de junioren is Wisse Broekstra de man met op één na het heetste persoonlijk record. Alleen Granier Overbeek. Ja. De grootheid uit Holland, die had een PR-stand van 21:38. Ja, absurd. Ja, een absurde afstand. Maar ja, Wisse Broekstra, maar zien 2022 als jongen. En tweede is junior nog maar. Hè? En nog dus, maar ze komt eigenlijk nog maar correctie in. Is echt daarin juist nog wel een beetje wisselvallig, maar langzaam begint de vorm weer een beetje te komen. Daar komt Wisse Broekstra. Als er die dribbel er maar uit heel je kent. Loop is goed. Lopen is aardig beter. Ja, maar. Oeh, en dan loopt er een brik, denk ik. Ik weet niet dat het binnen de sector bloedt. Nou, ziet er goed uit. Hij had nog 2 sprongen, dus ja. daar lijkt nog wel wat kans. Ja, IJsbrand, Galema en Marit van der Wal staan beide klaar. Of Ben Dwaande voor hun tweede sprong van dit blok. Dan zien we dadelijk weer eens even zien wat voor consequenties het had voor de tussenstand. Ja, dat zou mooi was dat IJsbrand zich nou mengen kon in dit soort afstanden met Sietser en Rutger. Hij hoeft net z'n 4 als Sietser van mij, maar hij mag wel richting de 21 meter. Dat zou ik toch voor IJsbrand wel heel mooi vinden. Nou, er zijn maar een paar mensen in Friesland die ooit oer de 21,5 meter was zijn. En IJsbrand is een van die mensen. Ja, dat klopt. En nou, knapper in je. Dit lijkt het dit lijkt het beter. Dit lijkt het aardig beter. Ja, aardig scheef je. Behoorlijk het koers. Maar wel winst, want hij hier natuurlijk maar 18 meter zo noteert in zijn eerste sprong. Marit van der Wal. Marit van der Wal. Vlakker in. Dit maakt wat te hut. Ja, veel te vlak erin. Die verbetert dan net. En dat betekent dat we op alle kansen nog 1 deelnemer krijgen. IJsbrand Galema noteert 19,33 meter. Wint dus meer dan een meter. En dat levert een nieuwe tussenstand op. Oeh, deze man, wat kan dit? Nee, die kan nou geen patten breken. Reinier Overbeek, de houder hier van het skansrecord en de houder van het Nederlands juniorrecord. Noteerde al een jongetje met een zandje, maar hier nou te 4 uit koers. Maar neem maar voor mij hoor dat die nog wel wat zien laat in zijn laatste 2 sprong. Ja, in de tussenstand is die dikke 8 meter achterstand toch omzet in 1 meter sans aan de voorsprong verlopen. Maar de ronde is nog net helemaal in, want er komen nog 3, er komen nog 2 kanonnen uit Holland. Fabienne Overbeek bij de vrouwen
En oud-Nederlands kampioen Rian Baas, die zal daar de eerste in actie komen bij de senioren. Persoonlijk record van 21 meter en 78 centimeter. Zo gaat natuurlijk Gabriel bij de buurt komen. Rian Baas. Kijk, een atleet. Ja, het wakker al op een fantastische manier Nederlands kampioen worden natuurlijk. Ja, dat wil je net per ongeluk. Nee, één keer ken nog eens een keer per ongeluk, maar het wakker, nee. Dan Dankzij is het... Natpi dat, want die leert een slagje Ja, doen. ja, maar ja, toch, hier standig wel. Ja. En hij had iets brand een keer 1 centimeter verschil verslaan. Oeh. Dit is een beetje de vanuit die loterij, maar sure, die jongens hadden straks 4, dus ze pakken toch wel wat centimeters. Er zal iets meer power in zijn afzet, maar daar wilde hier wat mee. Maak het nog geen winst. Nee. Dan hebben we nog 1 deelnemer in deze tweede ronde en dat is Fabienne Overbeek. De vrouw in het Giel, dus in de Hollandse liederstrui, klassement liederstrui. Eerste sprong wie het, dus als ze droeg het en dan gaat ze. Ja, die komt in de buurt van het bootje. Opvallend, dan lopen als een kogel voor een dame. Ja. Nou, die pakt je wat metertjes van om. En dat betekent dat we dadelijk maar even rekening kennen. We gaan nog 2 ronden te gaan. In de categorieën vrouwen, junioren en topklasse senioren. Riemen Dirk had er zin in, joh. Je had de stok alweer klaar te staan op de middelste stand. Ja, en dan scheur je maar, want Fabienne Overbeek die noteert hier 4,94 meter. En dat is precies het verschil, want de Hollanders staan alweer een meter voor. Ja, zo het kan gaan. Het kan dus per sprong omdraaien. Nou, voorlopig groeien we toch naar een mooie finale daar, Bart. Want, ja, als je richting de laatste rondes komt er altijd dichter bij komen, dan had de meesten wel een afstand op te staan. Dus dan wordt het om die laatste centimeters. Riemen Dirk, is dit er klaar voor. Zit op 2 keer, zit er fantastisch mooi in de stok. Stond je in 88 en 1803. Ja, Dus zit echt in een goede flow. Dus zit mooi in de stok. Dit krijgt alleen wel een slagje rennen, dus ik hoop dat er de Dino pakt, dan zet het er wel een hele meter bij. Nee, en nou kwam gaat nou er maar. uit koers, helaas. Zwaaide nou heel raar, helemaal onder de troon. Kwam dat er wat raar, hing in de stok. Ja, en tot nu toe de man van de dag natuurlijk, Sietse Bokma weer op een schoons. Ja, wat zal er in Sietse Bokma omgaan, want die had natuurlijk de dij van zijn leven nou al. Ja. En nog maar sprong de goede. Goh. Eindelijk voor de 21 meter. Wat had er daar een jarenlang zijn overrotten. Ja, voor het seizoen heel stabiel op zijn 2020 heel constant. Met zei iedereen volle verder als dit kinderen gewoon net. En samen opeens boem, daar luiden. Ja, ja keurig. Sietse Bokma van zijn trainersprong. De bonussprong. Zit er wennen eruit alleen een nou. Sietse kan ook gakken natuurlijk. Ja. Ik denk ik nou ook wat dingen in het muziekje. Dat brengt us bij de vrouwen, bij Femke Brouwer. Tredje 54 in de vorige ronde. Daar kennen we wat bij. Ja. Beetje heren erin, dan had ze iets meer controle hoe die staat. Zo mooi. Bij uitstonden tenminste. Nee. Hoeveel Friesland? Ja, hij is een van de nieuwe generatie vrouwen. Ja. Lang, atletisch, soepel. Ja, nou had ze hem volle beter. En dan gaat ze nog wat te hut hoor. Maar Geert Molweg verder denk ik. Ja, ja. Ja, als er wat meer agressie in het springen komt, dan wordt het echt een hele gevaarlijke dag. Maar die had wel een opbouw. Ja. Wat is dat nou dan ook een beetje leervallen, ja, steeds maar. Als er een beetje meer kriek in komt, dan komt het helemaal goed. Weer een beetje verder van Femke Brouwer, maar het kan nou wat verder, hè? Ja,
Ja, die springt er 12 meter bij. Harmen Timmerarens, ja. Ongeveer 2,5 meter een beetje opleveren. En heeft hij wel weer zijn steentje bijgedragen hier ook. Op de rechterkant van Lucas van Eyck, ook hij ging in de tweede ronde te water. In de eerste ronde kwam hij tot 19 meter en 28 centimeter. En dan ben ik ook wel benieuwd wat hij zo meteen gaat laten zien. Het verschil is nog een heel meterke in het stadion, nog wel van de Hollanders, maar 17 meter en 61 centimeter. dat wordt nou weer Bieskaven zelf. 2 meter verbetering voor hem. Nou, dan stonden we nog 1,54. Want trof die junior Harmen Timmerarens rint het verschil weer op naar 2,80 meter. Op de rechterstand van Lucas van Eyck. Ja, Femke Brouwer keurig, hè? Van 12 fjouwer zondag naar 13 fjouwer 50 naar 14 52. Ja, een keer een meter erbij. Ja, ja. Lucas van Eyck. Zet echt een mooie afstandje deel. Een heel gaafje. Nog het wel weer het goede gevoel pakken. Nou, die hier al 28. Ja, springt er niks bij. Hier is mij. In de eerste ronde 19,64 gaat zij misschien daarom van een stapje overheen richting die 15 meter. Ze zal dit doen al op een mooie 14 meter te 94. Hier Kimberly Slootjes had echt een hele bijzondere manier van concentratie. Die doet lang het zetten op een school. En heeft inmiddels alweer een mooie vaste plaats hier. Hij staat in zijn eigen ritueel om mooi te zien. Wil daar natuurlijk ook in blijven. Noteerde al 14,64. Ja, ze zit goed in de wedstrijd. Tweede sprong die ik, beide sprong ze er gewoon dreigend duurt. Nou, had ik een PR over de 16 meter, dus ja. Nee, nou helpt de derde plan. Dat brengt u bij Miguel Silstra. Inmiddels de badden. Ja. Ja, Santje 64 hier er niet krijgt. Ken er nou wat bij. Ja, hij zit er nou mooi in, hè? Dit gaat er goed uit. Ja, nog een. Dit ziet er goed uit. Ja, die springt de beste wedstrijd, hè? Ja, die springt er een mooi aan bij. Want Ja, ja, er nog een sprong. Ik zie een verder en dan klemt er hem uit. nou ja, ik bedoel, misschien ben jij leidt op 48. Hij gaat een heel eind die kant. Ja, dit is een mooi aan die kant uit, hè? Ik denk dat hij hier een PS springt dan. En dan had die eigenlijk een geweldig opbouw. 16 heel, Santje heel. Wat wordt het? Nou, 18 heel denk ik. 18 fjouwer 60. 18 fjouwer 60, een super sprong. Dik persoonlijk record van Michiel Silstra. Ja, ja, knap. En die had al een sprong. Wat bedoel ik? En die hier nog wel wat marge. Goh, En het is toch Rutger. leuk om te zien dat bepaalde mensen echt pieken, joh. Ja. Nou, als we zo pieken hadden, Rutger komt er gewoon. Enkel een PR. Ek een PR en de eerste sprong natuurlijk om net de vier. Wat doet Rutger Piers maar Ja, nou? hij had hem weg. Oeh, zit er met 4 hoor. Een geweldige wedstrijd voorlopig Zit voor je ook mooi in de stokje, hè? waar hier dat tocht. 12. De eerste bij de senior. Ja, dat ging het in je toch. 12 PR's. Minder dan net, maar voorlopig verrassende Friese senioren wat mij betreft Ja. in positieve zin. Maar ja, 100%. Sigrid Bokma kleer voor haar. Natuurlijk gewoon een leiding op dit moment. Ja, die is ik heel goed bezig. Had hem weg, hè? Ja, had hem weg. Oh, een misslagje. Dat is jammer, dat is jammer. Want Ja, dat kost haar correct die afstand. nou ja, die hier al 15 centimeter staan. Gaat onder de leiding nog daar in die groep. Had de eerste sprong, maar nou het slagje erbij en dan is het helemaal klaar. Ja, en dan gaan we dus weer 3 Hollands op de stand krijgen. Op de ene stand daar is de We pakken er even een tussenstandje. de winnaar van Horst. Op de rechtsstand de winnaar. De meeste afstanden erbij komen dadelijk. Dus dat ze alle drie dit zijn. Dan springen Ingrid. Prachtig persoonlijk record voor Michiel Silstra bij de junioren. Mark van Horst, wat gaat hij even laten zien? Wat is het antwoord van Hoort zichzelf ruim over het lijntje van die 17 meter heen. Maar goed, hij moet over de afstand van zo wel heen. 20 meter 20. Om niet te gaan verbeteren, want Mark vervangt hem op dit moment. Dus ik denk dat dat erg lastig wordt. Dat gaat in ieder geval deze gewoon niet worden. Maar alsnog voor Mark zelf wel een mooi sprong natuurlijk. Ik denk dat dat een beetje vierde ronde voor hem met erg klom. Maar hij is proberen. Dat is natuurlijk ook wel
20. Ja, wij zeggen, krijgt die niet een Mark van der Hand springen, want die springt in het plak van Guus Hoogland. Die man van 2020. Ja, Biels dit ook een mooie acrobaat is. Maar Mark die vervangt Guus Hoogland, want na die 20 meter 20 had hij te groot last van een ankelblessure. Ja, dan maar de reserve. Ja, ik ben wel benieuwd of de reserve ontreedt, of de oude afstand dan net vervalt. Want volgens mij ben dat de regel. Nou ja, in het geval van dat hier wij bij de junioren in de eerste plak. Daar is het andersom, daar ben ze 40 gang. Ja. Dus hier zullen we dan een 20 meter inleveren. Ik denk dat hij heeft als een steen doet. Want hij stiert ook nog een mooi Jerry, dus die wordt maar dan in de tussen. Ja. Maar dat is inderdaad een... Normaliter is dat net zo. Nee. Daar ben ik wel heel benieuwd naar. Nou, dat zullen we dan straks te weten komen. Susanne Mulder. Ja, echt mooi in de stokje. Die zit er goed in. Ja. En die scoort je metertje van Holland. Het beste seizoen zoals dan, maar dat wil zo hebben. En dan scheelt dat ook niet heel veel, denk ik. Dan golven het inderdaad weer heen. Mark van der Horst niet krijgt de junioren 48, maar zij, Susanne Mulder, scoort hier over de 15 meter. 15 meter njochen. Dat betekent in de tussen staan dat de Hollanders er voorstellen. Germ zit mooi in de stok. Germ Terpstra. Ja. Heel mooi in het kritieke punt, maar hem krijgt net goed genoeg corrigeren. Nee, dan staan de Hollanders op dit stuit toch weer voor. 3,49 meter is het verschil. Hier komt Anne Galeman. Maar op... Ja, Anne Galeman. Attest. Nee, mist een hele insprong. Anne Galeman had 1880 staan. Nou ja, dat is natuurlijk wel wat winst voor Friesland, maar die kent natuurlijk een heel eind verder in Goeierbaan. Ja, zeker weten. Ja, ik zit altijd nog met die afstand, die 20 meter 20 in de holle bij de junioren. Ja. Dus ik wil het aan toch even niet zoeken. Ja. Wij gaan naar de vrouwen, want daar staat kleer Tessa Kramer. De vrouw die de Friese trui skoft om haar schouders hier, omdat ze in het begin van het seizoen maar liefst 16 74 genoteerde. Dat is een heel mooi persoonlijk record. Ja, ik bij Tessa is het een beetje een loterij de manier waarop ze springt. En ja, dat pakt soms goed uit, maar voor een echt stabiel klassement werkt dat vaak net. Nee, waar weet. De loop is weer vertrouwd. Ja, dit is goed, hè? Dit is goed. Tessa Kramer, want die pakt hier en raakt. Ah. En die had een hele beste sprong. Jongen, dan komt het eruit, hè. Tessa Kramer, die docht hier wat ze heel graag wil. 4 springen. Hoe 4 wordt het, Tessa? De man even aan, als je kom even. Ja, we zijn live op een livestream, maar dit is wel de sprong waar ze op hoopt is, hè? Oh, heerlijk. Wie ben even aan tafel? Oh, dat is heel lekker, dus gevoel. Ja, want de is natuurlijk heel goed bezig dit seizoen, maar het is... 16 aan het worden. Nou, die op 1 naar 4 dit seizoen. Ja, nou rechtdoor. Stak en nog wat verder. En de meisje nog een keer. Oh, nog een keer. Ja, heerlijk. Nou, dit kan helpen. Gefeliciteerd. Ja. Mooi werk dus van Tessa Kramer. Wat doet Hidde van Dam? Hidde gaat ook de 4e koers. Wat draaiend in de stok, hè? Had al een mooie 7 meter 74. Maar ja, hij is uiteraard hier niet tevreden met een stuk verder. 16 meter 22 van Tessa Kramer. Nou, dat zijn klappers. Ja. Want de drompel bij de vrouwen leidt op 12 meter. Dan pak je niet een klap meer dan 4 meter.
Ja. Erwin Timmerarens bij de senioren. Maar dat is natuurlijk wel iemand die door de baan springen kan. Ja, maar Sjem met die stokstier dat hij dat ding uitklemt, dan ben ik mijn kansrecord kwijt. Nou ja, het kansrecord, ik neem het dan maar eens. 21,64, het staat al jaren op naam van Bart Helmans. Hoe lang al? 4-4 denk ik. Ja, Zij zie je? Ja. En dat weer nog op ouders komen. Ja. Maar goed, dan had Erwin Timmerarens ook een PR nodig. Ja, zeker weten. Ja, had hij Maar er niet het ken je zeker. Je staat in potentie wel wat geweld op het kansen. Maar komt het eruit, Joert? Ik denk dat ze dat eigenlijk willen. Eerst Erwin Timmerarens. Ja, hij had hem. Dit gaat er heel goed uit. Ja, hij had hem wat in koers. Demi Groot, dat zit wel mooi in de stok. En Demi Groot had een netjes sprong. Ja, degelijk. Toch nog wat te vlat hoor. Ja. Oeh, er zit wel dringing in die sprong van Timmerarens. Zo, dat moet ik maar zeggen. Maar op het laatste moment... Ja, ik heb het toch slecht zien op een rocht dat er scheef wordt. Hij leert hem erin. Dus Ja, hij zegt wel dat het net goed kan. Nee, het zou wel zien dat er scheef komt. Ja, Demi Grootherre die pakt toch weer 28 centimeter. En Erwin Timmerarens komt toch nog tot 20, maar die hier al 20-0 gaan staan. Ja, dus die wint er niks mee. Nou, Wisse Broekstra. Nou, daar gaat hij. Laat hij een meegaan in deze heerlijke 4 meter op het heidenskip. Ja. Het is weer verder. Het komt er rond. Maar hij had gelukkig nog een sprong. Ja. Hij maakt het stapjes, hè? Ik zal hem correct hebben, coach. Ja. Wisse Broekstra bouwt zijn wedstrijd op. Hier de eerste sprong, 1683. De tweede broodbedreiging, boetende sector. En nu de derde sprong komt tot 18,22 meter. En dat is een dikke oorlmeter erbij. En dat betekent dat de tussenstand weer interessant wordt. Het verschil tussen Holland en Friesland is nog maar 55 centimeter. Nog wel in het voordeel van de Hollanders. Maar daar is hier dadelijk weer 2 Friese truien klaar. Die van Isbrand Galema en die van Marit van der Wal. Marit van der Wal die zal ik prikkelen wijzen terug de prestatie van haar clubgenote Tessa Kramer. Isbrand Galema. Wat doet Isbrand Galema? Die komt nou aardig heger in de stok en nee, toch nog wat de hut. Nee. Ja, die werkje, maar Isbrand nog wel. Hij is zelf wel tevreden. Vrolijk natuurlijk, Justin Jonah trouwt. Ja, toen is een trouwfeest dan, hè? Die hebben al trouwd. Ah, hij springt je wel een hegen jongetje, hè? Marit van der Wal. Marit is. Nee, dat bal zit dan. Marit mengt zich direct tussen. Maar verbetert hij wel. Kijk, Marit had nog een sprong te goede gelukkig. Ben ik nou weer de stok steenken. Dat zijn toch weer centimetertjes. Reinier Overbeek. 9,55 meter is ik weer eens van Galema. En wat kan Reinier Overbeek? Ja, daar komt er alweer. Nee, moest het. Pakte 4 centimeter erbij denk ik, maar moest nog te hut. Nieuwtje zandje steen, maar dat balsje, daar komt er dan net om. En dat zal hem niet zijn. Want hij wil natuurlijk altijd. Ja, hij wil altijd winnen. Ik krijg een markje vroeger. Ja. Alles is voor Bassie, maar dat wil deze Reinier eigenlijk altijd. Ja. Maar dat mag er nog werk. Ja, nogmaals, het is natuurlijk een teamwedstrijd. Dus
Dat is weer, hij had zijn steentje bijgedragen. Isbrand Galema pakte toch 12 centimeter, 22 centimeter, mag ik zeggen, er werd erbij. Njontje 55. Maar ze nog wat verder willen dadelijk. Marit van der Wal pakt echt weer een roemte, hè, want die leeft er nu 1587. En nu heeft Friesland mij nog 2 deelnemers te gaan van Holland 83 centimeter voor. Ja. En nu komen we echt wel in de laatste ronde. Gewoon richting de laatste ronde. Ja, dit is weer eens een ouderwets spannende tweekamp. Die alle kanten nog uit kan. Ja, Rian had er net volle Sjenlip natuurlijk, dus die kan daar nou een heel raar gat in slaan. Maar goed, die staan al wel druk te staan. Sommige mensen worden er beter van en sommigen verkrampen. Ja. Maar nogmaals, als het op 2 keer Nederlands kampioen was, is het kerstdruk. Maar omgaan natuurlijk. Rian Baas. Tredersprong. Die pakt hem een stuk beter, maar dit helpt er net. Die helpt er net. Oeh, wat is het? Met 3. Wat dit toch rog toegekost. Ja. Maar het telt net gelukkig. Nee. Nou, ze is van de andere turf gelukkig. Nou, dan hebben we nog Fabian Overbeek. En die maakt ik al aardig 4, hè, want die had al 14 fjouwer en jongen steen. Dus die maakt ik over de 15 om nog wat mensen te pakken. Ja. En dat is net, dat is maar even met de losse pols. Dat is het feit van de laatste ronde. Dan de afstand benauw je de L zetten, dus de mat echt flink aan de bak. Fabian Overbeek. Zit er wel mooi in, maar ik denk dat ze te hut gaat. Ja. Ik denk net dat het winst oplevert en als het winst is, dan is het maar een beetje. Dus met deze 2 laatste sprongen komt er een tussenstand dadelijk. Hij nog 1 sprong te gaan voor alle deelnemers van het tweede blok. Hey, die verbetering voor Fabienne. Dus dan geven we mijn winst de laatste ronde in. 83 centimeter zitten er tussen het Friese team en het Hollandse team. En er is nog 1 ronde te gaan hier op het Heidenskip. Bij de prachtige Nijerskansen en het schitterende Vierleerbaar. En mij hele verrassende deelnemers aan beide kanten, maar vooral in de Friese topklasse. Want grote jongens in Friesland die boven zichzelf uitstijgen. Ja, en dat is meestal het kunstje van de Holland. Ja, zeker weten. Nou, Riemer de Krol, die zit klaar bij de junior. Springt echt een dijk van de wedstrijd, die jongen. Kan die nog een keer over de 18 meter komen? Riemer de Krol. Nee, ik word te hut. Iets te vlakker in. Maar toch tevreden wezen, denk ik. Ja? 18 meter treien zien bijdragen. En dat is toch een paar meter oer de drompel heen. Voor Riemer een keurige afstand. Ja, zien wedstrijd zit erop. En eindigt in een dikke voldoende. Dan krijgen we inderdaad. Zien of je de kers op de taart zetten kan. Nou, kunnen we zeggen nou al dat dit de verrassing van de jongen is? Voor mij wel. Voor mij wel. Het seizoen zelfs. Goh. Want er was hier toch dat ziet ze. Nee, we zorgen ook vorig in de jaren dat hij zo makkelijk in 20 meter springen zou. Jongen, ja, goede springen zullen er altijd makkelijk uit. Ja, dat is weer. Nou, fietsenboek maar. De man van de wedstrijd komt nou daar. En die nog een keer voor. Bij een zijpersoonlijke van 20 meter trekje. Ja, keurig. Dus onbelangrijk voorlopig de man van de wedstrijd. Man of the match, zeker weten. En bij de vrouw is dit ik leer weer nog wel wat van. Ik hou ik wel. Maar die gaat eigenlijk per ronde een meter verder. Ja. De laatste sprong weer 14 aan 50. Een beetje lauwig, gaat ze daar nog een beetje gang op zetten kunnen. Zo me niks verbazen, je wel een 15 meter kan je zit de koer. Ja, beter erin. Ja. Oeh. Een mooie opbouw had ze, hè? En er is nog een lietse verbetering. Maar een goede wedstrijd. Zeker weten. Keurig lept. Ik denk dat Femke nog wel 2 springen moet.
Het is per sprong vooruit, maar. Meter 91, inderdaad haar eerste sprong. En dan echt voor haar een roem voldoende voor de twakkamp. Ja, keurig netjes. Nou, dat betekent dat het verschil dus bij wat onderhand bij de mat. Harme Timmerarens bij de junioren. Zeker wat vlak in de stak. Maar ik wil een jongen die wel potentie had. Je. Ja. Explosief mansje. Maar nog een beetje vlug hoor. Zo, en die had al een stondje in 60 hè? Dus dat komt er net volop in. Nee, de voorsprong is uitbreiden naar 1,22 meter voorlopig. Dus het is al een tikje nog van de sprongjes. Als het zat er ook wel, dan is het aan door Rian Baars om het verschil te maken. In de allerlaatste sprong. Ken de wedstrijd nog op een haven zetten. Dan denk ik, we hebben allemaal een twakkamp in drills. Oh. Ja, ik denk een jongetje mee. Lucas van Eyck. Ja, die hier een jongetje in 28 steken. Ja, komt er een paar centimeters bij. Ja, ja. Maar bij als dat Lucas van Eyck, dan pak ik hem wel af. Ja, dat denk ik ook. Dan zit bij de frolje kleer op de skons. Letterlijk. Oh, jongetje in 60 meld ik nog even van Lucas van Eyck. En die pakt dan toch weer een paar centimetertjes. Dikke 30 centimeter. Ja. Zitten we binnen de meter. We zitten weer binnen de meter, maar een centimeter ik nog. Hè? Ik had Laus zo lekker spannend, dat is het mooiste. Nou, qua dat durven we toch wel een beetje bedoeld. Ja, ja, zeker weten. Maar verrassende... Het is een verrassend spannende twakkamp. Ja. Kimberly Slootjes. Wat kan Kimberly Slootjes Zit nog? er echt weg goed in. Oh, dat redt ze net. Nee. Wat mooi in de stak, ja. Half jaar ook heel goed. Goh. Dat betekent dat Kimberly Slootjes steenbloed op 14,64. Dat die is al in haar eerste sprong. Maar die bakken dus geen winst meer. Dan krijgen we Michiel Zijlster. Ja, dat is fantastisch bezig geworden, hè? Ja, zeker weten. Dik naar persoonlijk record. 18,64 meter. En daar zit nog volle meer in. Wat er daar nou nog een keer wat bij doet. En Rutger Piersma zit natuurlijk weer. We kunnen ze al jij wel binnen aan nemen, want ze doet al jij gehoord. Oh. Maar gelukkig is die tendens weer wat draait dat het eergevoel van de Friesen dusdanig prikkelen is dat ze wel degelijk... Zeker weten. Ik wil mijn hele hoge gevoel naar huis is dat ik je hinderritten ben. Dat ze het maximaal presteren willen. Dus ja, dan krijg je wat te vaak op een sodemeter Rutger komt best. Nou, Rutger Piersma, wat zit er nog in vet? Ja, mooi. Nou, die kan in ieder geval echt op applaus rekenen, vind ik. Want 2022 een nijpersoonlijk record. En daarmee staat hij nog steeds keurig op het tweede plak van de hele wedstrijd. Dan komt Michiel weer hoor. Nee, nou is het te roeg. Slaat er de kappen voorbij. Die had ik meer dan zijn plicht in met dat prachtige persoonlijke record. 18,64 van Michiel Zylstra. Ja, en dan ben je vooral de volgende die bovenmatig presteert, Sigrid Bokma. Ja. Echt supergoed in de wedstrijd, jongen. 2 keer over de 14 en 1 keer over de 15 al. Ja. En die had ik een jaar van Oede Santje, hè? Ja. Die Dat wil ze in toen Nederlands oriënteren. kampioen maken. Die wil oriënteren. De reden is natuurlijk volle mee. Ja. Dus dat is net helemaal te vergelijken. Maar dat het een topper is, ja, dat zit buiten kijf. Ja, de kampioenschap, dat wordt het nog even gelukkig. Ja. Zit er nog meer in? Wij mooi erin. Zit er weg? Wij mooi erin. Even Sigrid Bokma. Kijk wat de hut op De blijft hutwerk hier. Prima bijdrage van Sigrid Bokma. Ja, ja, een keurig presteert, jongen. Zit nog in de familie. Haar broer de beste senior en zie de vierste vrouw. Nee, net meer vanzelf. Dat is nou Tessa Kramer, maar ze doen het heel goed. Ja. Nou. 14 meter en 26 punten noteren voor Sigrid Bokma. Dus 14 meter en 26 centimeter.
Keurige serie van Sigrid Bokma. Alle sprongen roem over de 14 en 1 op 15:37 als eerste. Friesland leidt nog voor, maar het verschil is nog maar 89 centimeter. Uh, 89 centimeter. Thomas van Midden noteerde 19:09. Nou ja, Ken natuurlijk zo over de 20 meter en dan is het verschil in één keer voortpoet. Oeh, ik denk dat er wat te veel in koers gaat. En dan wil dat heel meest opleveren voor de Hollanders is de sprong. En dan zijn er na hem nog 4 deelnemers in die groep. Met van 2 Hollanders en 2 Friesen dus. Mark van der Horst, de man die is dus er is als reserve invalt voor Guus Hoogland, de man van 2020. Die placeert, Hekke is, pakt echt geen winst meer. Nou, Thomas van Midden is wel heel constant. 19:05, 19:09 en 19:03. Ik krijg dat de afstand wel bloot staan in 2020. Ja. Oké. Dus we kunnen komende jaren tactisch geen wisseling, begrijp ik nou. Oké. 4 springen en dan heb ik het. Precies. Nemen we dat mee? Met de vallers dan die worden. Ja, deze sla ik wel op. Ja, en het listje wordt kwatter en kwatter. En Friesland stiert nog steeds voor. Ondertussen met 2 Friese toppers die de stok ontzettend winnen. En is er dan nog winst te hellen? Want ja, als we het houden over Tessa Kramer. Oh nee, we gaan eerst Dus keer Susanne Mulder. Ja, die is al boven zichzelf uitstegen krijgt. Kijk die nog een keer zijn 4? Nee, die wordt nou scheef. Die verbetert gaan net. En dan de eerste kans. Wat kan Arne Galema? Die had 88 steen. Dat is wel wat romte. Ja, maar daar 2 meter bij. Als die de sprong van zijn zo'n had, dan had ik Ja, de overwinning een stuk dichterbij. In 2043 hier wie eigenlijk redelijk makkelijk, maar zit er wel heel heeg. Dus het zit er wel echt wel in dit seizoen. Oh ja, hij 20. Ja, sorry. Ja, het is ontnood dat dit seizoen zijn 1 kilometer west. Ja. En hij had het in de bouten om dat nog wel een keer te doen. Het is een mooi moment bij zijn. Honegalem. 4e sprong. Op bij de 20 meter. Hij mist een babbel. Of... Nee, hij mist de hele insprong bij de steker. Ja, en dan blijft het staan op 88 en dan wordt het dus billen kniepen, want er komen nog 2 Hollanders. Ja, dat is toch wel een beetje teleurstellend. En net de mensen. Erwin Temmeraan zijn er aan baas. Germ Terpstra. Die kan altijd nog een meter pakken. Daar komt Germ bij. Daar komt Germ Terpstra hoor. En die doet het je. Germ zet er weer een jongetje bij. Wat een leverke hè. Je kan een product goed Bas. Ja, hij springt er een jongetje meter bij denk ik. Hij stond op Santje meter nog wat. Ja, hij is die op Santje 55. Nou ja, dan zou het oorlog meter. Ja. 1851, nou, meter erbij. Een meter erbij. Keurig met zijn scherm. Heel nuttig in deze fase. Skiëne wens is dat. Ja, kent Tessa Kramer. Want ja, die 1622 weer al monsterachtig. Maar ze had als doel die centimeter en het verlengde daarvan is een keer richting Nederlands recordje. Ja, dan moet er nog wat gebeuren. Dan moet er nogal wat gebeuren. Er zit nog vol meer in. Oeh. De spanning wordt wel maximaal opbouwd. Wat kent Tessa Kramer? Nee. Ze is in de laatste stappen al. Ze twijfelt even in de laatste stappen. Dan komt ze net. Dan moet ze zanger het afstand opbruggen.
Grotten de Bidel. Ja, dan is de sprong misleren. En dan rent de spanning nog meer op. Want we binnen er haast. Erwin Timmerarends. Erwin Timmerarends had steen, 20 meter 9. Ja, zullen voor geen 2 meter bij springen. Maar 20 9 is een afstand die kan Erwin makkelijk springen natuurlijk. Ja, maar goed. Ja, tot nou toe is het net gebeurd, dat is ook zo. Het is verschil op dit moment is 1,84 meter. Ga dan zo er al bij 21 worden. Wat kan Erwin Timmerarends nog? Nee, het is scheef, het is scheef. Die draait vlot. Nee. Nou, dan hebben we nog Isbrand Galema, Ja. maar ook nog Rian Baas. Kijk nog Rian Baas en Rian had Die ik kent nog niks wel tegen. En die kent nog wel doen. Jongen, het komt echt op een laatste sprong mooi. Maar waar ik wist nog, de wisten zit ook lekker in de stok. Die soort, daar verwacht ik nog een meter meer van. Ja. Hidden van Dam. Nee, dat houdt door. Die hier steen, Santje Fjouwer Santig. Nee, Nou, dat wordt nooit een hele grote winst. Als het al meest wordt. En we gaan Marit natuurlijk ook naar. Marit ziet ik goed in de stok. Krijg wat de hut door. Maar wordt de dreiging hier zo wel. Leidt op het tweede plakje, dacht ik. Marit van Kwal. Ja. 50 hier zijn is correct. Krijg je nog Demi goed hebben. En dan krijgen we daarna al de laatste Friese deelnemers van deze tweekamp. Ja. Isbrand Galema in een Friese trui, Wisse Broekstra in een Friese trui en nog Marit van der Wal in een Friese trui. En dan zitten we in de wacht. Dat klopt. Nou, je hoopt je op dat het spannend wordt. Nou, dit is echt goed bedoeld dus, hè? Dat was het. Ja, dit is mooi spannend. Voor de sport een Zet even naar het prima touw van Wissel. ontwikkeling. Wisse biedt het plak, verder de stok gaan maken. Hij wint het plak, ja. En Demi Grootheden. Hij Nee, wat gaat te uit scheef. koers. Hij gaat uit koers. Ik denk net dat er nog winst niet zit. Het volle denk ik. Want ze had al 14 draaien nog staan. Ik kan me net voorstellen dat er een product winst is. Nou, hoe mooi zou het wezen dat we deze trailappers nog even een bakwinst erbij zetten en springen. Dat zou toch fijn wezen. Dit is wel het moment. Marit van der Waal. Ze kennen je de Wisse waar kan Broekstra. beslissen. Nou, eerste man die het krijgt eruit is Isbrand Galema. Hij had Joert een afstand delzet van Moet je een 9,55 Er naar moet meer in de tank zitten. Je kan hem mee erbij op een goede dag. Isbrand Galema. Ja, had hem beter. Isbrand Galema. Kom maar, Ja, kom maar, kom zeker maar. ken het. En die pakt meters, denk ik. Geert nog wat. Centimeters wordt De het. richting. Ja. Maar het komt er wel bij, denk ik. Oeh. Poeh. Het zal aan die 1 centimeter wijzen. Dat bedoel ik. Wisse. Wisse Broekstra. Komt Gaat erdoor. steen 18,22. Ja, daar had er hem. Kom maar. Daar had er hem. Daar Zeg ik. komt deze Broekstra op. Ja! Oeh, dit is denk ik richting 20 meter. Krijgt het balsje net voorbij, maar Nee, maar hier lekker. in. Ja. Hier in. Dit is weer een ouderwets. Jongen. Oeh. Jongetje achter. 58 van Wisse Broekstra. Dus dit is een klapper. Hè? Nou worden de man non-work zet. Isbrand Galema krijgt net een verbetering. Jongetje 52. Maar Wisse die pakt hier een brok erbij. En dan Marit Marit nog. is de enige Friese deelnemster nog. Ja, en Renier zit er ook nog in. Die springt ook samen een meter verder dan wat de sprong had Oh, natuurlijk. maar Dat mag nog. 3 meter 21 verschil op dit stuit. Oei. Ja, dan moeten echt de Hollanders onder het bakje. Ja. En Marit. Je leidt wat op de schouders van de beide heren. Laten we Marit nog even de druk wat opvieren. Marit van der Wal. Zit daar nog wat bij? Te vlakker in.
te vlak erin. Die kan het net verder opdringen. Nou, daar maar wat mee doen. 3 meter, 21 verschil. Bij nog 2 Hollandse deelnemers. Draaien, Hollandse deelnemers. Komt ik naar een vrouw. Ja. Rian Baas had staan, 9 meter 10. Die kan een stuk pakken. Ja, maar spring je 3 meter erbij natuurlijk. Reinier Reinier Overbeek springt had ook niet 3 staan, meter 9 meter Santje. Dat wordt spannend voor de man. Ja. Die kan er ook een meter bij pakken. Fabienne had staan, 94, nou die kan niet. Reinier Overbeek, kan hij het spel weer op scherp zetten? Reinier Overbeek, daar gaat hij hoor, daar gaat hij, ja. Ja, hij flikt het weer in de laatste sprong. Jongen, dit is het eerste. En dat is dus oer de 2020 hinnen. Dus dat is een 20 meter. Heer Rian Baas. Dan wordt het Rian Baas. Ken die dat dan Ekkeland? Nee, die gaat tussen heeft, denk ik. Nee. Die net? Dan moet het net rennen. 2026 voor Reinier Overbeek. En die leidt dus alle druk op de schouders van zijn zuske Fabienne Overbeek. Ja. En dan wordt het rekken in. Dan wordt het rekken in. Wat wordt het verschil? Dus daar komt nog 9 centimeter bij. Ja, dan moeten de Overbeekjes in bepalen. Ja. Beslissen. Jongen. Wijst hij hem op? Ik wacht je even op de update. Hij moet nog update worden. Ja, dat is net. Het internet staat op topspanning hier. We wachten op de bijwerking. Friesland staat nog een liesbitje voor. Maar als Fabienne Overbeek net verder springt. En wat gebeurt hier? Nee, het helpt ze net. Nee. Friesland kampioen. Onvoorstelbaar. En dan gebeurt het ongelooflijke. De weest blijft in Friesland. Zin de verhouding, ja, uit Sommerkonijnen. Het ben alle weer sprongen. En dan, terecht de feestvreugde. Dit is wedstrijd. Onvoorstelbaar. Hè? Jongen. Waar je dit nog toch? Op harnes naar, maar mij monsterachtige prestatie. Ja, onvoorstelbaar. Ik ben Joert en Peer, ben verschrikkelijk boven hunzelf uitstegen. Echt respect voor deze Friesen. Altijd is het zo dat de Hollanders dat kunstje flikken zien de Friesen op de twakam. Dat ze boven hunzelf uitstegen, maar dit hier weer het om. Onvoorstelbaar. Nummer 1 en 2 in de topklasse. Sietse Bokma en Rutger Piersma. Maar hier dat toch. Dan de vrouwen natuurlijk uitmuntend. De Famkes heel sterk. Maar echt de junioren en de jongens hadden scheer behind houden. En dat betekent dat de winst toch in Friesland blijft. Een verschil van 2 meter en 3 centimeter. Het hier in Iersprong oorzaken kent. Maar we gaan. En dat is een groot compliment voor de Friese leppers. Even voor de Volslijnens. Die de senioren hadden de Hollanders met 12 centimeter verschil won van de Friesen. Maar de vrouwen van Friesland, die presteerden heel goed. 2 meter 90 beter. De Hollandse junioren hier een meter en 5 centimeter oer. De Hollandse jongens hier 2 meter en een centimeter oer. En de Friese Famkes dienen het prima met 2 meter 24 verschil. En dat betekent dat Friesland uiteindelijk deze twakkamp wint. Bij een totaalstand van 406 meter 66, zeer 404 meter 63 van de Hollanders. Wisse Broekstra, kom hier eens even. Die komt, krijgt uit het wetterklem even een eerste reactie, want waar hier dit toch? Friesen die pakken de Hollanders toch, hè? Nou, ik zou je het kuntje bak. Ik denk dat hij wel kans maakt. Maar ik heb me een beetje sceptisch uit. Maar hij zei, dikke pluim, Fadi. Want je hebt morgen wel winnen. Dus,
Nou, die dikke pluim die hij hem dik verzinnen, want ja, verschillende groepen die ben gemiddeld volle verder, maar bist toch zelf ook een beetje verrast, bijvoorbeeld toch die beide jongens die de top was? Sietse Bokma en Rutger Piersma? Nou, natuurlijk wel, maar ik bedoel, ja, verrast. Ja, ze doet op het moment dat maat en nee, ja, ik wist dat ze het konden. Dat is heel mooi als die door. Iedereen weet het, gewoon meters gemaakt en dan weet ik heel veel mensen meters lezen litten. Ja, dat is een individueel verschil maatje. En ik denk dat dat ook heel zo motiveert heeft bij die jongens wel. Nou, door zelf bewaren die beste sprong ik voor het laatst. En nou ja, dat had achteraf gek een aanwest, hè? Ja, ik weet niet wat het verschil was, hè, maar nee, ik zie er wel lekker in. Ik bouwde hem mooi op hier today, dus 2 meter, Hamon. en we hebben nog 12 meter won, dus ik kijk nog wat de hutjes bij zien misschien. Ja. Nou, ik zou zeggen, Wisse Broekstra, ik namens u gefeliciteerd en vier het er maar even lekker in. Ja, dankjewel. Ja, en dan is het heerlijk nijzitten hier op de sconsen van het heidenschip. Die nije sconsen die dus inderdaad ervoor zorgen gaan dat er records sneuvelen, persoonlijke records. Sietse Bokma, voor het eerst in zijn leven oer de 21 meter, 21 tredje. Rutger Piersma, NijPR 2022. En ik, Michiel Sielstra en Berber de Vries, Carrière Melike Stolwijk en Nikita van Dijk. Alle hier persoonlijke records. Zorg je ervoor dat Holland deze keer 2 meter en 3 centimeter te kwart komt van de oorwinning. En dus zullen die pakken hier rivalen gewonnen. Daar kon ik ook vanuit, ja. Nou Bart, jou dit een beetje moed van de takkomst? Nou, dat is wat ik durende de wedstrijd ook al zei. Je hebt een heel hoog gevoel naar huis dus dat ik eigenlijk hierheen kwam. En dat beste krijgt, ik zei juist die andere week erg sceptisch naar hoe de prestaties en vooral van de senioren. Dat weer puur op basis van de feiten niet alleen. De Hollanders winnen echt volle beter hoe ze ontspringen op dit moment. Maar als dan inderdaad jongens had die het sabot boven hunzelf uitstijgen. Ja, 100% respect voor de jongens. Echt fantastisch presteert jullie als team. En, ja, ik kan er alleen maar van genieten. Eindelijk zien we een stukje groepsmotivatie. Ja. En dat hebben we hier en hier hebben we dat natuurlijk net handmeesten die heel makkelijk aanmelden. Maar hier is het Team Friesland dit jaar en Team Friesland had jullie gewonnen. Dat is natuurlijk genieten. Ja, en maar ik heb er nog bij ontekenen dat Freya Kramer hier net wie dat Maat Bransma al hekken is. Bij de Hollanders meestal trouwens Jacco de Groot, dus ook een kopman. Maar dit belooft wat straks, later in het seizoen, voor een NWM, maar ook voor het NK dat dit hier in Holland is, in Linschoten. Daar is toch ook mooie herinneringen omheen. Dat is ook een plak waar wij verschijnen zullen met de livestream. Wij zijn op 14 dagen te zien bij het Koningslepen in Burgum. Dan pakken we eind juli de NWM hier in het heidenschip op. Wij binnen nog een wedstrijd in wezen naar het FK en we sluiten het seizoen al met het Nederlands kampioenschap in Linschoten. Dus graag zullen we jou letter dit seizoen waarom bij de livestream. Namens Bart Helmholt, ik bedankt voor het hartje en graag tot een volgende keer. Alle invalers, reserves. Heel Team Friesland, dat zit inderdaad verzamelen, de vlag is erbij. De bloemenmeisjes zijn erbij. Is de wethouder al geselecteerd? De heer Is die er?